Wat zien jullie er ontzettend knap en ontzettend mooi uit. En wat ziet het er daar thuis bij jullie rete gezellig uit. Eén ding, als je de rosé nog niet hebt ingeschonken, nu hè. Dit is het moment om de rosé in te schenken. Ja, en de pindarotjes. Ik zie geen pindarotjes. Op tafel, nu, die pindarotjes. Die mogen niet ontbreken. Welkom bij Podcast & Chill met Pruikentijd, de reunion. Live vanuit Vondel CS. Normaliter is Podcast & Chill een podcast live evenement. Dus we hadden jullie dolgraag vanavond hier met jullie bibsjes op een roze kussentje gezet. Maar ja, dat kan nu even niet. Dus ik hoop dat jullie thuis daar evengoed nog een hele leuke tijd zullen hebben met deze livestream. Pruikentijd, die hier vanavond te gast is, heeft het eerste fenomenale seizoen van Drag Race Holland uitvoerig besproken en onthullende exitgesprekken gevoerd met de queens in hun podcast. Daarom is Podcast & Chill heel erg trots om Pruikentijd de podcast hier te hebben met de reunie. We wachten niet langer. Ik zou zeggen, bring me my host. G.J. Kooijman, Marco Dreyer en David Mondeel. De Podcast & Chill stage is yours. Laat alle woonkamers van Nederland glitteren. En denk erom, hè. Verneuk het niet. Dag, schat. Ja, welkom bij Podcast & Chill presenteert Pruikentijd de Reunion. Woe! Yes. Vanuit Vondel CS met Marco Dreyer. Met David Mondeel. En G.J. Kooijman. Ja, en niet alleen wij zijn er vanavond, want we spreken nog 1 keer met alle queens het seizoen van Drag Race Holland. We hebben het natuurlijk elke week in onze podcast kunnen volgen op de voet. En for our international hunties, welcome. Tonight will be in Dutch. There will be a subtitled version up on YouTube this weekend. We promise to ruin every joke in the subtitles. That's tradition, right? Maar niemand is zo heerlijk als deze 10 meiden. En we gaan het hier niet met z'n 3 over hebben. We gaan het met die 10 meiden doen, dus laten we ze erbij halen. Jullie 10 queens van Drag Race Holland. Begin het met Roem. Yes. En vervolgens Patty Pam Pam. Megan Schoonbrood. En hier is ze, Madam Madness. En vervolgens komt er maar in Zennergine. Kom maar door, Chelsea Boy. En jullie finalisten om te beginnen, Abby, oh my god! En daar komt ze, Mama Queen. Kom maar door, Kitty Kibbeling, ook wel JD Jacquet. Yes. En your reigning drag superstar, Envy Peru! Woo! Yes. Oh. Woo! Oh my god, is that the dress? That is the dress. The dress. Yes. Ja meiden, en dit zijn ze, de 10 queens van Drag Race Holland! Welkom. Chelsea Boy, hoe is het om weer samen te zijn? Ja, geweldig. Ik heb die meiden al een paar weken niet gezien. En iedereen ziet er weer beeldig uit. En fijn weer om onder de mensen te zijn. Zalig.
Nou meiden, we hebben genoeg te bespreken vanavond. En spaar ons ook niet. Hè? Als jullie wat te zeggen hebben, we horen het graag. Laten we meteen beginnen bij de queen die zorgde voor de meest shockende eliminatie van dit seizoen. Zedergine. Hallo. Hallo. Hoe heb je alle reacties van de fans mogen ontvangen? Ja, het was echt hartverwarmend. En ik was natuurlijk ook heel blij voor u, hè, liefie. Maar anyways, super lieve berichten, heel veel berichten. Ik kan u zeggen, ik ben er pas sinds vorige week eindelijk door alle berichten. Oh, wow. Dus mijn verzoeken van boven staan op 0. Okay, en die hou ik nu ook bij. Maar ja, super lief van alle mensen. Maar ik denk dat iedereen dat wel gehad heeft. Maar het was wel heel pijnlijk om zelf terug te zien. Ik weet niet, maar Miss Piggy en Kermit de Kikker hebben er beter uitgezien. Ja, precies. Ja. Okay. En wat voor berichten krijg je dan van fans zoal? You're robbed, heel veel. Eigenlijk vond ik dit wel een hele grappige. Een screenvideo van iemand die Fred van Leer blokkeerde. Vond ik heel leuk. Zo komt hij nooit bij die miljoen volgers. Hij zit erover hè, nu. Dus, maar anyway, super lieve berichten. Ik kan het niet opnoemen. Ook van heel veel mensen, gezinnen die ook naar Drag Race Holland kijken. En er was een vader bij en die zegt dat wel, whatever you did in de laatste episode. Maar ik hoop echt dat mijn 2 zoons ooit zo sterk in hun schoenen mogen staan dan dat jij in je schoenen staat. En dat zijn toch wel daarvoor doet het. Hè. Wauw, dat is echt hartstikke mooi. Hartstikke mooi. Patty, Pam, bij binnenkomst vroeg je af, valt hier nog wat te naaien? Is dat ook gebeurd? Nee, daar was ik heel vroeg te vroeg voor weg. Dat is echt veel te vroeg voor. En volgens mij is het niet gebeurd, toch? Dat is niet genaaid in de Helemaal set. niemand? Dus helaas. Weet je het zelf niet meer? Nee. Niet eens in het hotel? Ik heb gewoon thuis heerlijk genaaid en daar ben ik, Maar je hebt nu een vriend, geloof ik, als ik het goed heb begrepen. Echt? We hebben het Zegt ook niks, hè? Hard? He's hot, yes, he's American. He's, I love him. Oh, she fucked her green card together. Madam Madness, the first bearded queen in Drag Race history. Stop. Hoe is de reactie geweest vanuit de bearded drag community? Dat you're the first? Het was zo cool om gewoon van de bearded community zoveel liefde te krijgen eigenlijk. Want hun waren eigenlijk aan het wachten op de bearded queen. Dus ik was de eerste bearded queen ever in de RuPaul's Drag Race franchise. Dus ze zaten echt van, yes, queen, represent us. Dus ik was heel blij om dat gewoon te mogen representeren. Wauw. En Chelsea, heel veel hoorden we dat iedereen dacht dat jij naar de top 3 zou komen. Wat hoop je nu dat mensen, nu ze jou hebben kunnen zien, van jou hebben geleerd? Dat drag geen grenzen kent. En dat je met drag alles mag experimenteren wat je wil. Alles van jezelf mag onderzoeken. En gewoon gekke dingen proberen. En je hoeft niet in één keer je stijl gevonden te hebben. Je mag gewoon lekker blijven spelen. En dat vind ik het mooie aan drag. Mooie boodschap, mooie boodschap. Ja, Roem, voor jou de belangrijkste vraag van deze hele reunie. Hoe is het met Fredse banden? Lekker. Helemaal lekker prik. Nee, maar even serieus. Je hebt met je eigen Roomview samen met Fate... hebben jullie het seizoen online je eigen webserie gehad. Ja. Hebben je nog dingen verrast dit seizoen? Die je hebt gezien bij de andere afleveringen? Schat, ik was er 1 aflevering. Alles was een verrassing voor mij. Nee, maar is er nog iets wat je echt verrast? Dat ik denk, oh, dat gebeurde zo en dit en dat. Omdat je je hebt die meiden meegemaakt. Nee, ik hoorde af en toe wel wat dingetjes hier en daar. En ik ging een beetje op onderzoek uit. Dus niet heel veel verrassingen. Maar het is wel een hele happening geweest, ja. En Megan, tijdens de persdag kwam je met het nieuws dat je vader wordt. Hoe is dat ontvangen door eigenlijk iedereen toen je het nieuws hebt uitgebracht? Nou ja, voordat het eigenlijk naar buiten is gebracht toen... ik moest het zelf nog even 10 keer zeggen tegen mezelf. Ja. En ik moet zeggen dat Madness in de auto met de hand op mijn been legde van je wordt papa. Toen dacht ik, oh ja, ik word papa. En daarna ben ik als een speer eigenlijk gewoon drag race gaan doen, optredens gaan doen. En eigenlijk het besef kwam 2 weken geleden of zo dat ik de echo deed. De 20 weken echo het hartje hoorde. En iedereen is echt heel enthousiast. Ja, en ik zelf ook. Ja, fantastisch. Want alles is helemaal goed. Alles gaat helemaal goed. Alles is goed. Perfect. Het is een jongen en hij lijkt op mij, zeiden ze. Oh, wow. Perfect. Helemaal goed. Mama Queen,
We gaan zo meteen nog genoeg met je bespreken. Maar eerst wil ik eigenlijk weten, wat was er erger? Die griesmeelpudding of die pillen? Ik vond die griesmeelpudding zelf eigenlijk helemaal niet zo erg. Dus nee, die pillen waren sowieso erger. Ja, sowieso. Was verschrikkelijk. Onvoorbereid. Ik wist ook niet wat erin zat. Ja. En ik ging gewoon full force, like... En ik zat te kauwen en het waren echt wel die visolietabletten. Die, ja, en wij hoorden ook dat het... die andere dingen waren TikToks en er waren, ik weet niet wat erin zat, Skittles. Maar ik pakte alleen maar de Skittles. Dingen, weet je wel. En ik zat echt al... Ja, het was ook geen echte wijn toch, meiden? Het was toch een hele lauwe appelsap of zo? Ja. 1,5 liter. Ja, ik denk dat we alle twee wel een paar flessen weggetikt hebben. Ja. Ja, ik werd er helemaal high van. Ja, En Abby, ben je ondertussen al geboekt als bikini-model? Of, Ja, toevallig wel. De Hunkemuller. Oh! Dus I got my brand. You got your brand. I got my brand. Super, helemaal goed. Nou, Janie, good evening. How are you? Oh. Moet ik in Nederlands, sorry schat. At least there's one international queen. Nee, maar natuurlijk in Volendam, ze hebben heel veel celebrities natuurlijk, nu hebben ze een nieuwe erbij gekregen. Hoe wordt dat daar zo opgevangen? Heb je dat nog gemerkt of niet? Best wel goed, best wel veel. Ik heb bij alle kranten wel gestaan en interviews hier en daar gedaan. En op televisie zijn ze er ook heel erg mee bezig geweest. En als ik nu door Volendam loop, ben ik ook echt een bekende Volendammer. Wat tof. En wordt er ook al Kitty Kibbeling verkocht op de dijk of niet? Ik hoop het wel binnenkort. Branding. Ja, toch? Moeten we gewoon doen. Die viswinkel bij mijn huis gaat weg, dus ik denk dat ik zelf gewoon een zaakje ga starten daar dan. Goed zo, perfect. Nou, Kitty Kibbeling komt naar je toe. Ja, toch? Helemaal goed. En Envy in The Dress. The Dress. We zagen op Insta dat je hem kreeg van Claes. Ja. Hoe voelt het om die jurk nu aan te hebben en your current reigning? Je bent de winnares. Hoe voelt dat nu? Hoe zijn die eerste weken? Oh, de eerste weken waren gekkenhuis. Tot nu eigenlijk. Ik ben eigenlijk van interview naar interview gegaan. Heel veel dingen moeten doen, weinig rust. Maar ik heb vandaag eindelijk een momentje gevonden om de jurk even aan te trekken. Hij is echt beeldig. Echt waar. Oh my god. Ja, ik ben er heel blij mee. Er waren heel veel meningen over de jurk. Maar nee, ik vind hem echt prachtig. Maar het is toch altijd zo, als je het, zeg maar, dat zullen jullie ook wel meegemaakt hebben, dat als je iets op een mannequin ziet, is het toch anders als het iemand draagt, toch? Dus bitch, look at that. Ja. Look at that. Nou, bij Drag Race horen natuurlijk challenges en de toon werd meteen gezet met een iconische eerste challenge, namelijk de Watertank Challenge. We kennen hem natuurlijk al uit seizoen 5. En nu wil ik even een rondje vragen bij de mensen. Zedershin, hoe is het nou om jezelf zo terug te zien in zo'n watertank? Ik was precies Voldemort. Heb je dat gezien? Ik heb ook gegierd hoor. Nee, ja, heel leuk. Die eerste aflevering was fantastisch om iedereen in die eerste aflevering te zien. Ja, die watertank challenge, dat was wel heel heftig. Ik dacht echt nog wel dat dat goed ging gaan eigenlijk. Ja. Maar dan ineens al dat water en dan mijn jas ging over mijn hoofd en I was lost. Ja, en dan die grote pruik. En die kwam dan net van de coiffeur. Hè? Dus ik dacht, maar ja, bon. Nee, het was heel leuk om dat terug te zien. Ja. En Roem, jij loopt dan die kamer binnen. Je ziet die grote watertank. Maar je bent wel een echte Drag Race kenner. Had je een tactiek of dacht je, ik laat me gewoon... Ik gooi mezelf er gewoon in. Dat is. Nee, luister. Weet je hebt verwachtingen van Drag Race natuurlijk. Je weet, die entrance gaat gebeuren, dat weet je. En ze zeggen van, ja, je kan nat worden. Nou ja, ik denk... Ze hebben nooit een budget voor zo'n watertank. Dus dat wordt zo'n regel. Met een tuinslang of zo. Ja, een tuinslang. Ik denk, hartstikke leuk. Ik denk, die deuren worden opengegaan. En ik denk, godverdomme. Hier gaan we. Dus ik denk, nou ja, weet je, dit gaat niks worden. Dus we gaan er gewoon wat leuks van maken. Gewoon plap achterover. En, ja, precies. Hartstikke leuk. En Chelsea, jij had een zwaar leer motorpak aan. Had je spijt van het pak toen? Nee, ik had meer spijt dat ik niet meer wimpers mee naar Drag Race had genomen. Want dat was mijn enige paar. Dus ik heb die wimpers in de... Ja, ik voelde ze op een gegeven moment loskomen. En ik heb ze heel tactisch op de badrand gelegd. Ik dacht, I'm a drag queen now. Dus gewoon wat meer wimpers. Dus les voor de mensen die mee gaan doen in andere seizoenen. Genoeg wimpers meenemen. Zij kwam met 1 wimper. Ik kwam echt met 3 pakken wimpers. Heerlijk. Nou, en de volgende aflevering kwam wel een van mijn favoriete challenges. Dat was de Workout Challenge. Dat was echt hysterisch voor iedereen eigenlijk. Iedereen was echt fantastisch daarin. Maar ja, de ster van de show was voor mij eigenlijk toch wel onze Megan. Dat typetje van jou, komt dat heel erg dichtbij? Of moest je dat nog heel erg vergraven? Ja, een goede hoer met veel roggel en spilg. Ja, heel goed. En als ik hoorde van mijn vrienden en familie om me heen, die zeiden, ja, zo is ze. Ja, precies. Ja. Dus elke keer als jij ergens een gewicht ergens ziet of zo, dan spuug je er gewoon op om even schoon te maken. Snap je? En loopt er de sportschool voor iedereen uit. Ja. Dus die gaat gewoon lekker fit for free, gaat ze gewoon even allemaal langs. Heerlijk. Ja, helemaal goed.
Maar Envy, jij was natuurlijk de teamleader in dat geval. Hoe heb je dat aangepakt eigenlijk? Hoe heb je dat rollen daarin verdeeld? Het was best wel een challenge waar we niet in... Bij jou, zeg maar... we kennen je als een beauty queen, niet een comedy queen. Ja. Hoe pak je dat dan aan als teamleider om jezelf anders in te zetten? Maar natuurlijk met het samenstellen van het team... had ik al in mijn hoofd van, ik wil sowieso iets hoedigs gaan doen. Dus ik moest mijn lippensus erbij hebben natuurlijk. Zo slecht. En Sedugine en Patty. En eigenlijk, we hadden natuurlijk wel gewoon gepland wat we wilden gaan doen voor de challenge. Maar eigenlijk, het was echt improvisatie gewoon on the spot. Maar we wisten wel waar we naartoe moesten gaan. Dus voor ons was het ook echt een... we hebben achter ook zitten lachen gewoon. En mijn lach moeten inhouden... Toen Megan ook, toen we allemaal eigenlijk bezig waren, was zo ontzettend leuk. En jammer dat je nog niet eens alles hebt gezien, want dat was toch veel leuker geweest. Ja, precies. Ja, want Patty zat ook in datzelfde team. En in jouw interview gaf je ook aan dat je de meiden af en toe moest helpen met wat improvisatietips. En nee, het was vooral in het begin dat ik Envy en in de voorbereiding Envy en Megan heel struggelde van hoe gaan we dit doen en kunnen we dit wel? En toen dacht ik van, jullie hebben het echt van gerokt. En ik sloeg daardoor helemaal dicht. Want we hadden een plan met een introductie die we bedacht hadden. Ik weet niet. Jij was bij de repetities, was je echt heel goed. Ja, en daarna niet meer. Nee. Ja, nee, echt. Ik sloeg helemaal ergens van dicht. Maar ga je dat ook helemaal in het Limburgs doen, toch? En ja, nee, dat was het bedoeld. Ik zou het Limburgs doen, jij zou het Vlaams doen. Ik zou iets Spaans doen. Ja, en uiteindelijk werd dat opgezet. Maar uiteindelijk heb ik dat toch niet gedaan. En toen dacht ik, moet ik het dan in het Limburgs doen of niet? Nee. Nou ja, uiteindelijk hebben we daar wel de quotes van het seizoen uitgekregen, toch? Vinden jullie het leuk thuis? Ik ga er echt mijn ringtoon van maken. Ik luister het we hebben hem voor je. We hebben hem voor je. Kunnen we nog één keer? Nog één keer. Vinden jullie het leuk thuis? Ja, en trouwens, als je het leuk vindt thuis, vergeet ook niet... deze meiden maken kans om misschien genomineerd te worden op een televisiering. Dus wat je moet doen, ga naar televisier.nl. Daar kun je in het lijstje scrollen... Vind daar Drag Race Holland en stem, want zij horen in die kwalificatieronde thuis te komen. Dus dat is wel een hele belangrijke wat dat betreft. Over televisiewaardige performances gesproken. We moeten het hebben over Gooise Drags, meiden. Sedugine, baalde jij niet ontzettend dat Envy en niet jij op Eduardo kon gaan zitten? Toen dat gebeurde, dacht ik, godverdomme. Maar ja, ik was ook wel heel blij met Wilhelmina. In België kennen we dus Gooise vrouwen echt. Dat is bij ons nog altijd herhalingen op tv. Ik ben een heel grote fan van Gooise vrouwen. En ik ben wel echt een Wilhelmina. Dus ik was heel blij met Wilhelmina. En ik kan je vertellen, ik kon die stem na echt 2 minuten gewoon echt al niet meer horen. En elke keer als ze hem doet, krijg ik gewoon echt... Ja, ik word gewoon onpasselijk. Doe nog even dat dansje. Doe even je dansje, dat was heel grappig. Nee, ja, dan kijk even de andere kant. Oh my god, wat heel naar. Ik denk altijd, hoe zou zo... Als je weet, uw karakter... Ik vraag me altijd mijn meeste karakters af. Hoe zou een karakter dansen op een trouwfeest? En Wilhelmina die danst echt zo. Ja, dat. Chelsea, jij mocht lekker full-on method, hè? Je kon lekker Sedugine neer gaan steken en gaan doen. Zalig. Hoe kom je daarop? Om zo lekker full method die hele hysterie te pakken. Wat gaat er dan... Ja, hoe doe je dat? Nou, we dachten, we gaan het gewoon lekker groot doen. En dus ik denk, als ik je ga steken, dan ga ik dat niet zo doen. Maar dan ga ik gewoon een aanloop van 3 meter nemen. Ga ik heel erg achterover en dan ga ik je gewoon helemaal... midden in je buik steken. En volgens mij het stukje wat we niet gezien hebben op tv... is dat ik vervolgens nog ben gaan zitten... en nog zo recht in de borst heb gestoken een paar keer. Ik moest echt kapot. Maar daar ging... Wat zeg je? Ik moest echt kapot. Ja. Gewoon echt 10 keer gewoon, ja. Ja, Abby, jij straalt echt nog seks uit als je in een vuilniszak een walk of shame doet of ergens uit bed belandt. Maar hier misten we toch even die seks. Wat was hier nou, zeg maar, what happened? I don't know, maar ik denk gewoon dat de chemistry met mijn groep niet helemaal 100% was. Is you're looking at me? There we go again. I don't know, maar ik denk dat je de klemtoon een beetje... Ik denk dat het een klemtoon was. Ik denk dat het echt een taalbarrière was van oké, hoe leg ik de klemtoon? En omdat je dan zo'n regisseur hebt die maar blijft schreeuwen naar je. Doe het goed. Ja, maar ook inderdaad gewoon een rijke vrouw doen die heel slutty is. Dat was heel raar om te doen. Dat was toch oefenen voor seks? Dat is toch je apporté, Abby? I don't know, but that doesn't match with my fantasy. What part of that doesn't match with your fantasy? Find the emphasis. The slutty part or the rich part? No, the rich part. En
Mama Queen, dit echt, jouw wegtrekking hier is echt gouden kalf waardig. Ja. Hoe kom je toch aan die briljante mimiek die je elke keer in al die acting challenges gooide? Ja, lukt er nu niet meer, hoor. Ik had op dat moment nog niks aan mijn gezicht laten doen. Dus toen was het nog allemaal heel flexibel. Nee, het was eigenlijk ik denk dat het vooral kwam door de groepsdynamiek ook. Dat ik me helemaal kon laten gaan. En ik had van Envy een aantal tips gekregen over hoe je moest acteren. En dat we het groter moesten maken. Ik vond het superleuk hoe Cedricine in de rol zat. En de voorbereiding ging supergoed. Waardoor ik echt dacht, ik kan all the way crazy. En helemaal losgaan. Dus dat was super fijn. Komt echt door de groepsdynamiek. Nice, ja, wij hebben er echt ontzettend van genoten, denk ik. Zo omgegierd, echt. Nou, en door de volgende challenge, natuurlijk de Voguing Challenge. Een van de... Dit kostuumetje niet doen. Nou, wat wel een succes was Snatch Game. Ja, met Carlo Boszhard en er zat nog iemand volgens mij. Maar, Was it really a success though? ik heb ervan genoten. For some people. Ik vond het echt... meiden, het is de moeilijkste challenge die ertussen zit. Hè? En het is wel om er te gaan zitten en niet allemaal halverwege gewoon te verslappen in je karakter. You did that well. Maar Roem, ik ben bij jou even heel benieuwd. Jij zou juf Ank is een van jouw 2 karakters. En mogen wij dan toch even een klein audio voor een proefje van hoe je dat had gedaan? Omdat je het zo lief vraagt. Hallo allemaal, wat fijn dat je er bent. Heerlijk. Sold. Done. Die krijg je niet. Give me all of that. Madness, jij had je aan Conchita gewaagd. Waarom? Wat trok je aan in Conchita? Nee, maar wat trok je aan in Conchita naast de baard? Wat zou het nou zijn? Ja, ik had zoiets van... Mensen zien Conchita een beetje als iemand die niet grappig is. Dus ik had zoiets van, als ze niet grappig is, dan kun je er juist heel mee doen. Dan kun je gewoon heel erg vormen naar wat je eigenlijk zelf wil. Dus mijn idee was dan om bijvoorbeeld een soort van half Duits-Nederlands... beetje een meid die aan de wijn zat, gewoon achter de jury, gewoon een beetje vragen te beantwoorden van... Hallo Fred van Leer, wie geht's met jou? Maar zij is heel grappig, hè, Conchita. Je moet eens terug in de geschiedenis naar YouTube, naar haar video's. Als hij make-up doet, fantastisch. Zij komt full glam en dan zegt, ik heb geen make-up afgedaan. En de hele verhalen, fantastisch. Ja, maar ook als ze op interviews zit, ze is meestal gewoon dronken en ze weet niet eens waar ze het over moet hebben. Dat vind ik gewoon het fijne eraan. So she's a drag queen, basically. Nou, moet je Conchita Wurst is eigenlijk een drag queen. Nee. Hold up. You heard it here first. We praten uit de reunion. Patty en Megan, jullie hadden Beatrix en Rachel Hazes uit de kast getrokken. 2 koninginnen van dit land. Wie van jullie 2 denk je dat de zuurste vis aan tafel was geweest? Wat? De zuurste vis. Dus zeg maar het meest bitchy karakter van die 2. Die 2 kunnen allebei lekker wel uit de hoek komen. Nee, ik had Beatrix niet zuur neergezet. Nee. Ja, ja, zuur zit sowieso maar uit. Dus ja, ik denk ik hem. Maar ja. Hoe had je Beatrix dan neergezet? Heel statig. Ik had ook van alles meegenomen. Ik had een hele homp klei. Ik had allemaal spullen mee, een sigaret en ik had allemaal verhalen bedacht. Maar ik had ook meegebracht Dame Edna. Die was misschien nog veel leuker geweest. En die was wel een beetje zuur, denk ik. I would live that. Envy, jij kreeg lovende kritieken van de Queen of Pantherprint Patty Bart over je persiflage. Hoe is dat dan om iemand na te doen en dat je gewoon... dat diegene zich erin herkent en erover gaat posten en gaat doen? Ja, dat vond ik heel leuk. Ik was in het begin een beetje bang, zeg maar, dat ze het als een belediging kon zien. Want ik weet natuurlijk dat Patty heel graag van dat imago af wil. En het is nu allemaal wat rustiger en meer, gewoon chill. En dit was natuurlijk Patty van, hoeveel jaar geleden... 15 jaar geleden. Het is net Mariah, je stopt met tellen. Ja, de hysterische Patty. Maar kijk, dat is Patty ook, weet je. Die erkent het gewoon en zegt van, zo ben ik vroeger geweest. En zij kan er gewoon om lachen. En dus ik vind het wel erg leuk. Ik krijg een pakketje van Patty, had ik gehoord. Ja, met die panterdingen, ja. Toiletpapier, panterpak. Zie je wel zitten? Ja, wij hoorden backstage dat er echt gewoon een soort van 2 winkels aan action spullen onder... Je had zoveel props bij, hoorden we ook. Ja. Ik had een komkommer, ik had een slang. Wat had ik nog meer? Magazine. Boek. De boek. Ja, inderdaad, de boek. Boek, ja. I was prepared, darling. Gewoon een hele Max Bazaar loft is. Ja. Zo. En Chelsea, jij had natuurlijk Joe Exotic. Die ging natuurlijk ook heel de wereld over, zag ik op social media. Want mensen gingen helemaal goed daarop. Je ging zelfs ook nog live met als Joe Exotic nog gewoon lekker de weg op je Instagram en dergelijke. Hoe was dat? Hoe heb je nog reacties gehad vanuit Amerika? Vreemde reacties daarover? Of? Nou, er zijn een aantal artikels al verschenen nog voor die aflevering uitgezonden werd. Dus
de Huffington Post, geloof ik, schreef erover. En nog een aantal. Dus het werd echt, inderdaad globaal heel groot opgepakt. Dus dat was super tof. En ik wist dat het goed gegaan was. Dus ik dacht, ik kan niet wachten op die reacties. En daar is heel veel mee gebeurd. Dat was awesome. Ja, en die dag dat ik dus inderdaad mijn fotoshoot nog een keer deed als Joe Exotic, zijn we op het tankstation langs de snelweg zijn we even gestopt. En er werd ook echt op mij gereageerd, gewoon als Joe Exotic. Dat is zalig. Ja, fantastisch om te zien was dat. En Cedagine, Snatch Game was natuurlijk voor mij toen die aflevering begon. Ik van Cedagine deze week gaat het worden voor Cedagine. Dat liep toch net helaas iets anders als Mega Mindy. Helaas. Toen je hem terugkeek op televisie, was er toen iets dat je dacht van, had ik dat anders willen doen? Ik was mijn eerste gedachte was Paul Jambers. Ja. Dus en als ik er dan terug naar keek, dan dacht ik, had ik dat maar gekozen. Ja. Maar Mega Mindy, Mega Mindy ook dan nog. Ja. Het was geen groot succes. Zoals ik zeg, die hele aflevering was eigenlijk pijnlijk om naar terug te kijken. Maar je moet natuurlijk wel weten, zo'n Snatch Game duurt 3 uur, denk ik. We zaten niet 3 uur in die panel. Dus ja. Het is wat het is, maar het heeft wel veel langer geduurd. Dus er zaten wel iets meer build-ups in of zo, weet ik veel wat. Maar het is wat het is. Het was gewoon pijnlijk om terug te zien. Ik ging heel goed op die dorstige Toby-grappen. Dat vond ik allemaal echt fantastisch. Ja, voilà. En het is natuurlijk, ik doe comedy, hè, dus, maar elke comedy act breng op... Dus... But was it funny though? Oh, wacht, wat was het woord? Wauw. Wauw present. Wauw en nee, dus... ga door. Als je een comedy act in elkaar steekt, dan zijn we vooral bezig. Dat is ook een choreo eigenlijk. Dat is een choreografie die je brengt op podium elke keer opnieuw. En nu was het... Wat zit iedereen aan te lachen eigenlijk? Maak maar weer een grapje. Jij mocht nog zelfs geen vraag beantwoorden in Snatch Game. Laat ons daar niet op richten. Top 3. Maar het was natuurlijk een Studio 100 karakter. Heb je nog iets van Gert Verhulst gehoord over je eigen attracties in... Dat was nog veel... Ik wist natuurlijk al wat dat er ging gebeuren. Ja. En de week ervoor moest ik dus bij Gert Verhulst op de boot komen op een live show. Oh nee. Dus ik was echt van, zou ik dat nu doen of niet? Dus je zit nu in K3? Ik ben een nieuwe K3. Ja. Vloek van de Farao zit ze ook in, de nieuwe film. Nee, daar zit ik niet in. Niet voor de cast. Heel goed. Dan gaan we door naar de Rusical. Abby, zit Dance to the Maxima nou nog steeds ook in jouw hoofd? Als wij nog steeds af en toe gewoon... Nog steeds. Eerlijk gezegd, ik luister bijna iedere week naar Dance to the Maxima. Je blijft erin ook. Het blijft gewoon zitten. Afschuwelijk, vind ik. Ik vind het heerlijk. Maar ik leef ervoor. En iedereen van de crew die leefde ook echt ervoor. Dus we hebben echt die nummer door en door en door en door. En zelfs na de Rusical stonden we hem gewoon met z'n allen van de crew gewoon Dance to the Maxima. Yes. Ja, en een andere belangrijke vraag. Is er al een dubbeldate geweest met jouw lover en Frank en zijn lover? Nog niet, maar Frank, als je kijkt... DM mij. Ja, Envy, jij mocht hier natuurlijk de rollen verdelen. Ja. Heb jij überhaupt nog, zeg maar... Zit er dan toch niet zo'n stemmetje in je hoofd... Oh, ik kan ze hier wel lekker saboteren. Ik kan hier wel meiden rollen geven waar ze gewoon niet in forte zijn. Gaat dat dan door je hoofd heen? Tuurlijk. Altijd. Tuurlijk. Nee, allemaal gezien in het gezicht. Ja, nee, tuurlijk. Ja, ik zag dat ook in jouw gezicht. Dat ik dacht dat je zei tegen mij van... je wil de eerste Maxima. Maar zal ik die aan jou geven? Ja, het was... Tuurlijk, ik denk erover na. Want je wil natuurlijk naar die finale toe. En... kijk, uiteindelijk willen we allemaal gewoon een mooi product maken met z'n allen. Dus kijk, als ik heel shady was geweest... had ik bijvoorbeeld een Mama Queen in die tango van Janie gezet. Maar ik wist dat jij hem kon rocken. Ik weet dat Janie gewoon een goede danseres is. Dus ik denk van... Kijk, we hebben heel veel challenges gehad. En over een bepaalde challenge waren ook meningen over. Dus ik wilde gewoon echt voor deze ene laatste challenge... wilden we gewoon dat iedereen zo'n moment had om te shinen. En I think everybody did. Agreed. Janie, we moeten ook nog even van jou horen... hoe is het dan om door Envy in je bek gespoten te worden? 25 keer. Dat
Dat vertelde jij maar één keer. Dat was niet maar één keer. Nou ja, in eerste instantie was het heel lief, want Spoot echt een soort van naast mijn hoofd. En dan dachten we, dan doen we gewoon een druppel en dan nemen we dat apart op. Maar dat ging niet helemaal goed. Waar ik meer last van heb gehad, waren die knietjes en die klappen. Maar het ging ervoor, hoor. Ja, meid. This is the moment. Nee, het was best wel oké. En uiteindelijk moet ik ook wel lachen, want online zie ik dan heel veel mensen die gewoon zeggen, die make-up zit er gewoon nog steeds op. Ik heb alleen maar die wimper moeten wisselen. En verder was het wel oké. Ja, ik heb er gewoon heel erg van genoten. Het was echt leuk om te doen. Gewoon. Het was echt tijdens die Roosco ben ik eigenlijk ook soms stiekem een beetje vergeten dat ik nog een wedstrijd aan het doen was. Ja. Ik denk dat we het allemaal hadden. Want we waren allemaal echt gewoon bezig met een goed product neerzetten. Iedereen gaf elkaar tips van, je moet daar even op letten, je moet daar even dat doen. En iedereen vond het superleuk. Dus het was gewoon, de vibe was echt subliem. En hoe hou je dan, mama, die energie omhoog? Want zo'n choreo leren duurt echt wel even. En mijn choreo was even heen en weer lopen en terug. Maar jullie zijn wel met ik had een tango ook gerokt, hoor, daar niet van. Maar jullie bent er wel lang mee bezig. Hoe hou je die energie met z'n vieren dan zeg maar omhoog? Want je bent gewoon wel echt uren in een hittegolf bezig. Het is ook dat je om en om aan de beurt bent. Dus het is ook heel leuk om naar elkaar te kijken en te kijken wat de andere meiden aan het doen zijn. En je hebt best wel op die dag hadden we best wel wat rustmomentjes. Dat je even je eigen stuk kon doornemen als iemand anders bezig was. En dat vond ik op zich best wel fijn. En het momentje met de choreografen ging gewoon best wel snel. Dus dat wordt gewoon allemaal achter elkaar door opgenomen. En daarna kan je gewoon even zelf nog... Ja, ik vond het ook wel weer lastig, want we konden uiteindelijk een beetje doen de repetitie. En op een gegeven moment gaat de choreograaf natuurlijk ook gewoon weg. En dan ga je zelf nog door je stuk heen. En ik stond op een gegeven moment echt zo van, ik dans maar met de lucht dan. Ik kon niet repeteren. Ik stond echt een beetje zo te kijken van, ik kan gewoon niet repeteren. Alleen. Jij hebt maar 1 keer kunnen repeteren. Ik heb eigenlijk maar 1 keer echt kunnen repeteren met de dans. Really? Ja. Kan je nagaan, hè? En toch zetten dan. En in that sense, ik had op zich ook niet zoveel tijd. Laat ik het zo zeggen. Ik had niet zoveel choreo. En ik heb een paar keer heen en weer gelopen. En het was op zich wel... of course, ik had niet zoveel choreo, dus ook niet zoveel tijd nodig. Dus dat was op zich wel semi-aardig verdeeld. Het was nogal strak in de planning, dus iedereen had weinig tijd. Maar op zich, het zat er wel goed in, toch? Maar ik had wel het gevoel dat we echt iets dachten van... yes, okay, we all know what to do. Ja. En het gaat echt fucking vet worden. En het was ook fucking vet. Echt wel done. Zeker. Jullie hebben echt een waardige musical en dankzij Envy die rollen zo goed heeft uitgedeeld... dat wij het zo hebben neergezet. Het was zo goed. En hoe hard hebben jullie... Het was echt voor iedereen... Iedereen kijk, jij bent danser. Het leek alsof die rollen voor ons gemaakt waren eigenlijk. 100%. En hoe hard hebben jullie moeten rennen voor dat ene shot... waar jullie voor de camera staan en dan in 1 keer wegrennen? De grap was nog, we zaten dus op ons knieën zo. En dan moesten we omhoog en weer omhoog en naar beneden. En dan moesten we heel snel weg. Ja. We moesten heel snel daarvan weg. Maar Abby moest als eerste weg. Maar die bleef altijd zitten. Dus maar weet je wat het is? Luister. De camera die stond gewoon voor mij hier. Dus ik kon gewoon niet op een moment weg. Dus ik moest wachten tot de camera 1 seconde dus opschoof. En wij waren dan konden weg. Maar op de 1 seconde, we stonden al zij en Envy al tegen mijn schreeuw. En dan ook gewoon, en dan zei ik terwijl Mama de Queen dat nummer doet, wij gewoon ruzie maken. Zei, ik kon niet weg. Ik kom wel weg. Ik zag toch, ik kom weg, ik ging niet weg. Het was te leuk. Oh my god, het was hysterie. Nou meiden, en een van de mini-challenges die we ook bijna altijd zien terugkomen is de Reading Challenge. En ieder seizoen zien we die terugkomen. Hoe was het om elkaar te readen? Wie wil daar wat? Nou, it was fun, it was cute. Nou, ik denk sowieso, oké, ik vind sowieso readen en shade vind ik gewoon een hele leuke vorm van humor. Dus ik had er sowieso heel veel zin in. Maar het was ook gewoon leuk om te kijken wat meiden bedacht hadden. En vooral die read van Mama Queen was natuurlijk gewoon, over met een Madness. Gewoon iedereen heeft gewoon letterlijk 5 minuten gaan lachen. Gewoon zo van, ik kan niet meer. I can't. Dat was een hele goede read. Ja. Zo simpel, maar zo goed. Ja, zeker. Anybody has a read left here? Ja, ik wou zeggen, vind je het niet leuk om die meiden eens een keer te readen dan hier dan? Bring it. Ja, jullie hebben ons natuurlijk het hele seizoen een beetje aflopen. Mama Queen, gooi het erin. Luister, als deze meiden met z'n allen in drag gaan, dan read ik jullie. Maar als jullie geen moeite doen, dan ga ik ook geen moeite doen om jullie te readen. Get in drag en I'll read in the field. Ze had je niet hier verwacht. Ik had jullie niet hier verwacht, nee. Ja, sorry meiden. De andere drag queens waren allemaal geboekt vanavond. Digital drag, hè, je weet het. Iemand anders nog? Anybody wants to come up? Anybody? Patty? Ik? Patty is nee, meid, als je mij vragen om te readen is als Envy vragen om een jurk te naaien. Nee.
Nee, wacht. Ik wil wel even, ik wil wel even zeggen, ik vind het superleuk dat wij deze aandacht krijgen, dat jullie dat weer voor ons regelen. Dus ik mag namens de hele podcast, de Pruikentijd podcast promotieteam, a.k.a. Drag Race Holland Cast. Dankjewel G.J., Marco en David. Nee, ja, maar jullie krijgen allemaal een aantekening van ons straks. Maar dat is natuurlijk wel weer het leuke van. En dat vond ik dan ook wel het leuke aan het hele Pruikentijd. Dat ik dacht, oh ja, die GJ, die meid die altijd fan is van iedereen. En overal vooraan staat met een gratis kaartje. Voelt zich ook weer belangrijk genoeg om een podcast op te zetten voor die meiden. En dat allemaal vrienden bellen met, he's harassing me. Girl. Maar goed, leuk gedaan. Ik heb geen aflevering geluisterd. Jammer. Mijn moeder ook niet trouwens. Maar laat dit een les zijn voor als je thuis op het internet zit te kijken. Als je iets zegt op het internet, als je dat geeft, moet je het ook kunnen ontvangen. Toch? En dat kan jij, En ontvangen kan jij wel. Ja, en hoe? Hoe laat ben wel goed bij jou vanavond? Ja, dat is gewoon. Het was wel op de hoek, gewoon. Ja, dat weet ik. Het pruikanaal hoor. Hé, maar Jenny, volgens mij ben je ook heel goed in ontvangen. Who me? Ja. No, I'm not. Nee, schat, die is een top. Good in giving. Nee, ik heb geen prijs ontvangen, schat. Dus The season of giving. Nou meiden, een van de dingen waar we het ook echt even over moeten hebben is de runway Half Man, Half Queen. Mama, voor jou was dit een heftige aflevering. Hoe kijk je daar nu op terug? Nou ja, ik moet zeggen dat de aflevering zelf eigenlijk minder heftig was dan al de commotie om de uitzending heen. Want wij zaten gewoon met alle queens in een modus van oké, next episode. Dus wij waren gewoon de volgende dag alweer bezig met de volgende aflevering. En dat moment, ja, ik was wel emotioneel, maar dat was gewoon door alle spanning van de hele competitie, zeg maar. En er waren echt mensen die op die dag dat de uitzending op televisie kwam, of op online kwam, zeiden van ja, ik ga Nikki Plessen niet meer volgen en ik ga Fred van Leer niet meer volgen en zo. Terwijl ik pas 3 weken na Drag Race überhaupt hun ging volgen. En ik dacht van, ik heb geen hard feelings, ik ben gewoon helemaal oké. Het was wel een intense aflevering, maar ja, ik ben blij dat ik mijn verhaal heb kunnen doen. En de mensen die daar wat aan gehad hebben, dat ik hun een beetje een boost heb kunnen geven. En ik hoop dat mensen wat van geleerd hebben. Verder, ja, voor mij no hard feelings. En ik was de volgende dag alweer bezig met mijn vader in drag zetten. Dus... Ja, maar ik denk dat dat überhaupt wel is met dingen in die competitie. Zeker die aflevering. Weet je, de very emotional things. Je bent gewoon in een competitie bezig. Dus je incasseert op dat moment gewoon van oké, ja, accept it. En je gaat verder, weet je. Je kan niet vastzitten in je emotie, want je zit gewoon in die wedstrijd. Dus je hebt wel steun aan elkaar en je hebt het er wel over. Maar je laat het ook niet toe of zo. Omdat je bent gewoon gefocust in die mindset. Nou ja, ook de meeste zeg maar, de gesprekken over die aflevering. Toen de aflevering online is gekomen en het commentaar wat online allemaal gegeven is over die challenge. Of over het commentaar wat de jury op mij heeft gegeven. Of op Chelsea. Ja, we hebben het daar wel over gehad, ook met productie en een soort van wat kunnen we hiervan leren en hoe kunnen we dit bij het volgende seizoen anders doen. En, dus het is allemaal wel heel erg met opbouwende kritiek terug naar de productie gekoppeld. En ja, ik denk dat het goed is dat Nederland nu weet wat non-binair is en dat er meer is dan man en vrouw en in between en beyond. Dus dat, ja, laat het een les zijn. Je hebt daarna echt super mooi kunnen uitleggen in heel Nederlands met je Q&A. Was echt perfect. Thanks. Dus uiteindelijk is het heel erg goed dat het gesprek geopend is. Want uiteindelijk heeft Mama Queen wel zichzelf op een hele mooie manier kunnen uitleggen. Ja, dank je. Ja, en ook die jury echt iets bijgeleerd. Ja. Gewoon, want ik ben er 100% zeker van dat Nikki Plessen geen enkel idee had. Of wie dan ook. Ik ook heel veel kijkers. Ik heb zelf heel veel kijkers, ja. Ik heb er zelf een post over gemaakt toen die aflevering geweest is van... Het heeft voor mij ook heel lang geduurd voordat ik de woorden had om mezelf te omschrijven. Dat mensen aan me vroegen van ja, wat voel je dan? Wat wil je dan zijn? Ben je dan een man of ben je dan een vrouw? Wat wil je dan? Dat ik echt 5 jaar geleden pas erachter kwam van hey, non-binair is een term. En dit is hoe ik me identificeer. Ik voel dit. Ik voel het al mijn hele leven. Ja. Maar ik heb dat wel pas 5 jaar geleden voor het eerst gelezen. En dat ik dacht, hey, this is me. En ik snap dat heel veel mensen dat niet weten. Dus voor mij is het zeg maar... Ik had het niet per se verwacht op een Drag Race podium dat ik die vraag zou krijgen of die confrontatie. En daarom was ik een beetje gobsmacked. Maar tegelijkertijd... Ja, ik hoop dat heel Nederland er wat aan gehad heeft. En inclusief de jury. En voor mij no hard feelings. Ja. En, ik zou willen dat jij kinderboeken schrijft.
Of kinderboek echt met een kinderboek waarin ze dan al vanaf hele jonge leeftijd kunnen leren van er is van alles en niet alleen maar mannetje, vrouwtje links en Mama rechts. Queen in de wereld, zeg maar volgend jaar met kerst in de winkels. Ik moet zeggen, ik heb wel eens voorgelezen in de bibliotheek aan jonge kinderen. Was ontzettend boek van Mama Queen, meid. Maar hoeveel? 20% hè, vrienden? Ja. Meid, sowieso. Doe even die hypnotiserende bong erbij. Ja. Echt hè? Ja, ik heb ook nog... ASR Mama Queen. Ik vind het wel leuk dat we tijdens het gesprek dat Abby dan zo gaat zitten zo. helemaal fist, everything zo. En Chelsea Boy, ook op jouw look kwamen er heel veel reacties. Hoe ben jij daarmee omgegaan? Nou, inderdaad, zoals mama zei, of zoals Janie zei ook, in het moment, je zit in die molen en je gaat gewoon door. Dus je staat niet echt heel lang stil. Kijk, je krijgt een thema en aan dat thema geef je je eigen interpretatie. Dat is voor mij een thema. Je geeft daar je interpretatie aan, je doet het op jouw manier. Dat is wat ik heb gedaan. En het werd niet begrepen, maar tegelijkertijd werd het door heel veel mensen wel begrepen. En is de foto van die look mijn meest gelikte foto ever. En het heeft inderdaad een heel mooi gesprek tot stand gebracht. Dus ik ben... zoals Envy zei, heel blij met hoe dat gegaan is eigenlijk. Oké. En Roem, jij bent de jongste van dit stel, dus misschien de nieuwste generatie drag. Wat vind jij dan van zo'n challenge? Past die nog in het jaar 2020? Het idee is hartstikke leuk. Weet je, split personality is hartstikke leuk. Want we zijn allemaal iets anders dan in drag. Maar gewoon de manier hoe hiermee om is gegaan, denk ik van nee, dit is niet the way, weet je wel? Vooral omdat... er wordt van tevoren gezegd, dit is zo'n educatief programma. Maar er wordt dan wel gezegd door juryleden van... die niet weten waar ze het over hebben of zo, weet je wel. En denk van, dat vind ik gewoon heel jammer. Mijn vriend bijvoorbeeld, die identificeert zich ook als non-binair. En die haalt bijvoorbeeld heel veel inspiratie uit Mama Queen. Maar ook Chelsea Boy en andere mensen, weet je wel. En die zat naast mij en die moest gewoon in huilen uitbarsten. En die zei, dit kan gewoon niet. Dit kun je gewoon niet uitzenden, weet je wel. En daar raakte mij heel erg. Ja, snap ik. Wauw. Ja. Mooi om te horen wel dat heel veel mensen, ook binnen onze eigen community, daar nog zoveel van kunnen leren. Ja, en ik ga altijd terug naar jouw woorden, Mama Queen. Spread knowledge, not hate. Hè? Ik denk dat we hier heel veel over geleerd hebben. Dat het ook in onze eigen community is om educatie te verspreiden. Hate, educate, not hate. En ik denk ook wel, kijk, het is natuurlijk een televisieprogramma waarvan in Nederland is het eerste seizoen. Maar wij denken allemaal, er is al een hele history aan drag races geweest. Waar wij allemaal onze kennis hebben opgedaan. En heel veel representatie hebben gezien. En ik denk dat voor ons en voor mensen uit onze community het anders is om naar Drag Race te kijken dan bijvoorbeeld voor mensen die voor het eerst in aanraking komen met Drag Race. En ik denk dat de mensen die voor het eerst in aanraking komen met Drag Race misschien wel de mening of de visie of perspectief, de knowledge delen die Nikki hebben of Rutschekot of Fred of anybody. En dat wij een andere kijk hebben op onze identiteit of identiteit überhaupt, individualistische identiteit. En dan gebeuren dit soort dingen. En helemaal bij een eerste seizoen. En voor mij, tuurlijk was ik emotioneel in die aflevering. En het was heftig. Maar ik denk wel van, laten we hiervan leren. En het niet zien als een soort van... voor mij is het niet zeg maar de wond van Drag Race of whatever. Helemaal niet. Want ik heb gewoon, mijn herinnering is gewoon amazing experience met al die meiden. En de jury was ook... Kijk, tuurlijk was het spannend. Maar die aflevering was even een zuur om te incasseren. En let's get going. Dus we bouwen samen aan een betere wereld, toch? Met z'n allen, daarom doen we dit. Dus precies. Shit happens en we will clean it and make it better. Top. Helemaal goed. Nou, over Runway Challenges was nog gesproken. Heel veel verschillende looks natuurlijk voorbij gekomen dit seizoen. Zijn er nog looks waarvan je zelf, zeg maar, toen jullie terugkeken, zo dacht van, had ik die maar gedragen van iemand anders? Ik denk dat je geïnspireerd was door een andere queen. Ik trek even mijn Nikkietje naar beneden dan. Ja, ik wil net zeggen, Cederzien, wat had jij nog een look waarvan je denkt van, had ik die maar... van een van de andere meiden op de andere meiden dat je dacht van, die marijuana look van Mama Queen is echt... Ik echt de half-half van Chelsea. For real. Die had ik echt gerokt ook, ja. Janie? Ik denk voor mij de blow-away look van Chelsea. Ook zo niet. Ik was zo... ik ken het gewoon. Thank you, baby. Ik moet wel eerlijk ik hou zeggen, ervan. ik was echt gagged toen Envy de laatste look deed van Dita Von Teese. My God. Ik zag die look eigenlijk bij Dita Von Teese in de social media.
En toen ik het zag bij Envy, dacht ik, wauw, oké. Dit had ik eigenlijk willen doen. Patty, natuurlijk de couturier van dit stel, hè? De designer. Had jij nog een look waarvan je dacht, wow. Ik had nog zeker een stuk of 6 She looks. made it her branding, Mama Queen. You did your looks yourself as well, maar she made it her branding. Ik had nog zeker 6 looks waarvan ik dacht, wauw, die had ik weer laten zien. Had je een look van een van die andere meiden waarvan je dacht, wow. Nou, ik vond Chelsea met die blow away fantastisch. Ik denk dat het mijn favoriete look is op dit hele seizoen. Thank you. Gewoon het zo simpel. Simpel klinkt heel stom, maar nou, het is gewoon echt een heel eenvoudige jurkje, maar de uitvoering. Zo tof gedaan. Dat was voor mij ook echt het allerleukste. Nou, die staat wel in mijn top van allerleukste momenten in het hele seizoen. Maar ook met je haar, het was zo goed. En om nog even de vraag van GJ ook te beantwoorden. Welke look zou ik wel hebben willen hebben? Wow, moeilijke zin. Was natuurlijk de look van Janie in aflevering 6. Want dan kon ik tenminste een beetje een dansje doen. Oh ja. Yes. Yes. En natuurlijk ook naast de grote maxi-challenges ook al veel mini-challenges gehad natuurlijk. En dan moest je allemaal lekker heel snel een quick drag allemaal. Mijn vraag is eigenlijk, wie vonden jullie eigenlijk het beste of het geilste in quick drag? En dan begin ik bij Envy. Ik vond Envy heel, ik denk aflevering 2, dat we gingen koekhappen. Toen had ze lekker die grote haardos op het Dat was niet eens quick drag, dat was letterlijk gewoon een pruik. Dat kan je nagaan. Ja, ik ging er partij hard op. Hoe? Zo, nou die zou ik wel doen. Jij hebt het seizoen natuurlijk in Ultra HD kunnen kijken. Ja. Mits je Videoland het toeliet qua bandbreedte. Maar wie vond jij het geilste in quick drag? Nou, geilste zou ik niet zeggen, maar degene bij wie ik echt verrast was Mama Queen. En oh my god, hoe ziet ze er zo uit binnen die tijd? Bijvoorbeeld die... wat was het? Thanks. Ja, Een heel verbaasde. Ja, dat had ik zelf niet. Dat gevoel. Nee, ik was heel erg onder de indruk van Envy elke keer. Dat ik dacht van, ze klapt toch die kop gewoon weer even in no time. Ik bedoel, mijn wenkbrauw kwamen er gewoon doorheen. Gooi ze direct, no offense. Maar het was gewoon heel erg echt doorheen gewoon. Het was gewoon heel erg poeta, maar gewoon sexy poeta. Nou, ik ging heel erg hard op Janie. Hè? Ik ging heel hard op Janie heeft ook echt, die klapt ook de cup Heb je haar gezien bij die workout challenge? Hoe ze daarachter stond? Ja. Haar push zo erg. Maar ik heb altijd een kwartier. Die vriendin was gewoon in volledig drag. Niet te doen. Volledig drag. Binnen een kwartier. Challenge, denk ik dat ze de minste tijd hebben gehad voor een volledige look. Ja. En de choreo ook. Soort van in 25 minuten helemaal gewoon gepad, alles erop en ik had eraan. het elke keer bij Janie gewoon, die is helemaal ready. Maar Janie krijg je nog hard op jezelf. En dat is dat is niet erg. We zijn met die cholla wenkbrauw, dat zwarte eyeliner wenkbrauw. Dat is zo meid. Ja. Ik wil nog steeds een keer een workout volgen bij de look van Madame Madness. Die butch workout look, daar leefde ik wel voor hoor. Ja, het is jammer dat de wintersport niet doorgaat, vriendin. Want je had echt elke boeken kunnen pakken bij die look. Ik had gewoon al Bare Nest City had ik al die boekingen gekregen. Snap je? Ja. Ik ben ook wel benieuwd. We hebben heel veel gastjuryleden voorbij zien komen dit seizoen. Begin ik bij jou, Madness. Wie was je favoriete gastjurylid? Ik denk toch wel Nikki Tutorials. Ja, zeker wel. En het was ook gewoon super vet dat zij gewoon van mij afwist. En ik had echt zoiets van... echt zo'n fangirl momentje van... Oh my god, Nikki kent mijn naam gewoon. Megan? Wie was jouw favoriete gastjurylid? Roxanne Hazes. Ja? Ja, natuurlijk. Ja, lekker volks. Ja, die ken ik. Ik krijg geen tutorials van Nicky, want dat is Engels en zo, en dat snap ik niet. Dus ik doe gewoon lekker gewoon Nederlandse muziek. Doe gewoon Dutch word. 1, 2, 3. Gewoon lekker gewoon normaal. 1, 2, 3, take my picture. Yes. 1, 2, 3. Yes, 1, 2, 3, 4, 5. Eerlijk gezegd, ik heb geen favoriete juryleden gehad dit seizoen. Nee? Ik had veel meer verwacht van juryleden dit seizoen. Ja. En ik had veel meer gezichten willen zien... die wel de LGBT-community supporten dit seizoen. Hallo, Amber Vineyard. Ja, oké. Ja, dat was mijn favoriet. Dat was mijn favoriete. Omdat die is wel in de community. En die doet heel veel van onze community. Dus Amber Vineyard was echt wauw om te zien. Ja. Also looked amazing. Amazing body. That look I want to wear. Ja, wauw. Ik heb ook nog gelezen van Olga. Nee, wel mooi onderzetten. Oh, dat is wel handig. Mijn vriendje wel toevallig. Kunnen knippen toch? Ja? Nederland is eigenlijk in beweging. Ja. En op een gegeven moment kregen we ook de aflevering Family Resemblance. En Mama Queen, hoe is het nu met Papa Queen? Fantastisch.
Ja, Hoe heeft hij het ervaren? Ik zal je heel eerlijk zeggen, ik heb tegen mijn vader nooit eigenlijk iets van Drag Race gedeeld. Dus hij heeft geen aflevering gezien. Hij weet zeg maar wat ik doe. Alleen vanaf mijn Instagram. Maar hij kent geen één andere drag queen. Dus ik ben zijn enige referentiekader. En gewoon blanco eigenlijk erin gegaan. Ik heb nog nooit mijn vader zonder baard gezien. En het was allemaal heel... we zien wel hoe het gaat. Het was de mooiste dag van mijn leven. Ja, echt de mooiste dag van mijn leven. En hoe heeft hij het ervaren achteraf gezien? Mijn vader en ik praten niet zeg maar zo heel diep over onze gevoelens. Maar als mijn vader het er zelf over heeft, wordt hij wel altijd super emotioneel. Dus het was een hele mooie ervaring. En ik dacht dat het heel veel voor mijn vader zou gaan doen. En niet zoveel voor mij, omdat ik al heel lang drag doe. Maar voor mij was het ook echt wel heel erg bijzonder om mijn vader in drag te zien. En om mezelf in mijn vader te zien. Want ik had mijn vader een beetje voorbereid van... ja, misschien als je straks in make-up bent... dan herken je wel je moeder in jou. Of dan denk je ineens van... oh my god, kijk naar mijn moeder. En het tegenovergestelde gebeurde. Ik zag gewoon mezelf in mijn vader. En dat was echt voor mij een... ik dacht altijd, ik heb geen daddy issues. Mijn vader is super supportive. En die houdt van mij en die steunt alles wat ik doe. En toch heb ik als kind zeg maar niet een bepaalde representatie gehad in mijn vader. En door mijn vader in een jurk te zien met een zwangere buik, dacht ik, we zijn echt we're the same. Dus ik met mijn ouders allebei, hoor. Mijn moeder had het net zo lief gedaan ook. Dus dat, liefde voor mijn vader. Abby, zit het goed allemaal? Of je pony? Ja? Oké. Ja, maar de volgende keer moeten we echt een pauze doen. Zo'n jongens, wat is dat hier, hè? Ik ga recht staan. Niet zo'n fijne stoel. Ademt hij niet, die Nicky Couture? Wat heeft? Ademt het niet? Nicky wel, maar... Nicky wel, maar dat pak je niet. Citizen is weer helemaal in bar blend gewoon. Ze neemt haar momenten helemaal. Doing it. Het is gewoon net het hele seizoen als je dan op de achtergrond staat je hak even uitdoen of wat. Elke keer van achter aan die runway denk ik nog even mijn schoenen uit. Niemand ziet het, ik snap het. Over emoties gesproken. Janie, ook in de Family Resemblance aflevering zagen we je muur een beetje naar beneden komen. You saw my human side. We saw you as a human. Hoe is dat? Werkt het niet ontspannend dat je denkt, ik heb dit nu ook laten zien? Of... Nou ja, ik ben er niet zo mee bezig geweest van... ik heb dit laten zien. Daar ging het eigenlijk niet per se om. Het was meer dat ik het toegelaten heb. Om het los te laten voor mezelf. Of dat te delen met de meiden. En ik denk dat we dat ook wel zien. En dat is een van mijn favoriete afleveringen ook. Het is ook gewoon heel gemeend. Het komt echt vanuit mijn hart. Ik voelde het gewoon zo. En... ik heb dat gedeeld en uitgesproken. En de breakdown of my life. Ik was heel bang voor die aflevering. Ik denk, it's gonna be such an ugly cry. Maar precies op het moment dat ik helemaal instort, komt Mama Queen precies voor me staan. Dus ik dacht, top. Top. Dus nee, ik was gewoon heel blij dat ik het met die meiden kon delen. En het kwam gewoon vanuit mijn hart. Dus werkt het empowering om zo je verhaal te delen? Ook voor zo'n groot publiek? Omdat ik denk dat, en dat is sowieso met Drag Race, dat heel veel mensen natuurlijk ernaar kijken en iets zoeken waarmee ze kunnen identificeren. En ik heb heel veel berichten van mensen gehad die ook hun vader verloren zijn of vader misschien heel ziek is, die er veel kracht uithalen. Dus dat is heel mooi om te zien. Ja. En juist ook wel natuurlijk emotioneel, maar je blijft ook wel zien dat ik wel zelfverzekerd ben. En, maar ook de groep, ook met de band met de meiden onderling, dat het nog mooier is. Ja. Wauw, mooi. Sorry, mag ik er even op inhaken? Zeker. Ik moet het toch even zeggen. Kijk, vanaf dag 1, ik kende Janie verder nog helemaal niet. En wij zijn echt in Drag Race super erg geklikt. Voor mij was Janie echt mijn grootste support system in heel Drag Race. En ik wist gewoon dat die aflevering super intens zou zijn, omdat mijn vader zou komen. En dat het was gewoon een beladen aflevering. We wisten allemaal van oké, die gaat komen. En het was gewoon super fijn om even, ondanks dat we allemaal drag queens zijn en de hele opsmuk eromheen en zo, om wel even als mensen ook in de aflevering zeg maar met elkaar te connecten en elkaars verhaal te horen. En ook met jouw moeder de hele tijd. En dat was ook echt gewoon een hele levendige, lieve vrouw die de hele tijd maar leuke opmerkingen maakte. En het was gewoon heel fijn om even andere mensen in de studio te hebben en niet bezig te zijn met de competitie, maar met connecten met je familie en zo. En dat was gewoon heel bijzonder. Ook om dat van elkaar allemaal te zien. Jij met je broer ook was ook het was van ons allemaal eigenlijk wel een hele mooie... Ook jou hoor, Chelsea Boy. Ja. Van iedereen. Nee, maar het was gewoon die vibe. Die aflevering was gewoon heel goed. Dat we allemaal even een support system hadden. Iemand die ons steunde, die ons kende. Dat we ons allemaal even veilig voelden en zo. Dat was gewoon heel fijn. Ja, precies. En super mooi om met elkaar te delen. Ja, maar ik denk wel dat eerlijk gezegd wat het meeste impact heeft gegeven was jou met jouw vader. I mean, I would love
to have my father on Drag Race and supporting me and being on drag. Dat was echt gewoon de hoogste punt van, ik denk wel van iedereen. Wel, inderdaad. Om jouw vader inderdaad wel in drag te zien. En dat hij jou zo support. En dat hij jou zo steunt met alles. Dat was zo mooi. En ik moet wel zeggen, nog steeds. Als ik en mijn broer nog steeds denken aan dat moment. We moeten er nog steeds om janken. Want het was zo mooi. Voor mij was dat ook echt... Het was zo mooi. Het was echt heel mooi. Ik heb ook naar de aflevering gekeken en dat was echt... Het was echt heel mooi. Heel mooi. Zeker ook met Janie en uw ma. En ik ken jullie dan ook echt. En dat was echt... heel emotioneel voor mij om dat te zien. Maar dan Mama Queen en haar vader. Ik zou niet weten of mijn vader dat eigenlijk überhaupt zou doen. Ja. Weet je wel? En dat, zeker voor hem veel respect dat hij er ook gewoon was. Maar hoe dat jullie dan dat traject samen hebben gedaan, die afleveringen samen zijn doorgekomen, dat was echt... Ja, die aflevering, als ik eraan denk, dan krijg ik het altijd... Nee, dat was echt de main inspiration, denk ik. Niet alleen maar voor Nederlands, maar voor de hele wereld. Om dan te kijken hoe een vader zijn zoon, tussen haakjes, support. Het is zo mooi, het was zo oprecht. Mijn vader die weet niet hoe groot Drag Race is, zeg maar, wereldwijd. Die heeft er echt geen idee. Die denkt dat wat ik doe een soort van een niche is of heel bijzonder is. En ik zei ook tegen mijn vader, want ik weet, mijn ouders hebben altijd tegen mij gezegd dat ik een kind ben met een strikje. Dat ik een bijzonder kind ben. En ik zei tegen mijn vader, toen we van de runway afkwamen, ik zei van, ja, jij denkt dat ik bijzonder ben, maar we zijn begonnen met 10 meiden die allemaal doen wat ik doe. Maar er is maar 1 vader. Dus jij bent de enige die, zeg maar, echt bijzonder is. Want het is nog nooit gebeurd. En ik weet hoe belangrijk het is dat vaders emotioneel support kunnen geven aan hun kind. En het is niet zo dat ik dat mijn hele leven al van mijn vader heb gehad. Het is wel een proces, zeg maar, wat je samen aan moet gaan. Maar het heeft ook te maken met geduld en iemand de ruimte geven om zijn eigen mening erover te vormen en een soort van comfort vinden in, zeg maar, ik ben heel anders dan mijn ouders. Echt opposite. En het feit dat mijn ouders altijd hebben gezegd van, we steunen jou in alles wat je doet. Maar ook daadwerkelijk in drag op televisie, of zeg maar voor de hele wereld dat laten zien. Ja, dat had ik voor mezelf ook nooit durven dromen. Totdat ik zelf mee mocht doen aan drag. Maar ik denk dat dat ook wel in die aflevering juist heel mooi naar voren toe komt. Juist ook met jouw vader. Het voorbeeld is, je idealiseert je ouders altijd. Hè? Je kijkt naar je ouders van, ja, mijn ouders die leren mij alles aan. Dus dat is je voorbeeld in je leven. Maar dat wil niet zeggen dat zij perfect zijn. Of dat zij ook direct overal mee kunnen relaten. Weet je, maar het verschil bij mij was dat ik uit de kast kwam was goed. Maar dat ik drag queen werd was echt zo van, oké, the fuck gewoon. Weet je, hoe durf je? En dit gaat veel te ver. En dat is heel juist dat mooie. En dat zie je ook in die aflevering. Dat proces voor jouw vader ook op die leeftijd nog steeds is. Nog steeds leert van zijn kind en andersom. En dat is juist, denk ik, wat die aflevering ook zo sterk maakt. Dus ik denk dat je vader een heel mooi voorbeeld is, inderdaad. Ja. Hoewel dat ik bij Envy trouwens ook en uw ma was. Oh mijn god. Dat was dan weer echt het schattigste uit heel die aflevering. Zo. Je kan gewoon Nederlands tegen mij praten. Even, Envy, wanneer krijgen wij een reality show met jou en je moeder samen? Want dat is toch, jullie waren me toch gesteld sterren met z'n tweeën. Nou, we gaan binnenkort wel even een leuk videootje maken ook. Ik en mijn moeder samen. We gaan een mukbang maken. Maar wist je dat je moeder dat in zich had? Om gewoon zo... Je mag gewoon Nederlands zeggen. Gewoon dat... Ja, ik weet, mijn moeder is een feisty one. Oh, yeah. Weet je, ik weet niet, sommige van jullie hebben mijn moeder al een keer daarvoor ook ontmoet. En mijn moeder is gewoon echt een pittige tante. Maar ik was heel erg benieuwd of hoe zij zou zijn met al die camera's en zo. En, maar ja, die meid is... hele trots op. She was ready. Mam, stop met praten, is nu emotioneel. We willen allemaal weer naar... Dat is echt gewoon de congeniality. Maar ook het leuke van mijn moeder was, toen we ook bij de runway stonden, dan zat ze alleen maar naar elke cameraman te kijken. Hallo. Mama, de camera's zijn er niet. Nee, maar ik vind het voor haar, weet je, als Zuid-Amerikaanse moeder die in het begin helemaal niks had met onze community, vind ik ook dat zij het goede voorbeeld heeft gegeven voor de Latin moms. Om ook gewoon hun kinderen te accepteren van hoe ze zijn. Want daar is nog steeds wel heel erg veel... Ja, en she slayed that runway. Ze had het er heel erg naar de zin. Ja. Nou, meiden, tijd voor een spelletje. Ik wil jullie vragen om allemaal je vlaggetjes die je naast je staat even in je handen wil nemen. Want wij zijn wel even benieuwd om even... Strek de benen even als het nodig is. Je mag gaan wijzen naar degene waarvan jij denkt dat we gaan nu gewoon wat vragen stellen. Wijs naar degene waarvan jij denkt, that's the one. It's her. It's her. It's her.
Marco, jou de eerste? Yes. Wie was er altijd het laatst klaar voor de runway? 3, 2, 1. Oh. Het was Envy. Ik steek even mijn microfoontje weer. Ja. Het was altijd te laat voor de runway. Dat lag nooit te laat voor de runway. We hadden gewoon een volgorde. Niet te laat, maar als laatste. Ik moet dit doen, ik moet nog dat doen. We hadden gewoon een tijd, we hadden gewoon een volgorde. Ja, we hadden gewoon een line-up hoor. Hoe bedoel je dat? Nee, dat was pas vanaf aflevering 2 of 3. Bij 3 was dat, ja. Ja, we gaan hier dus gewoon niet uitkomen. De hele station was on point all the fucking time. Ja, hoe bedoel je? Ik toen... Her station had to be on point because mine was a big ass mess. Volgens mij heb je ook die vraag gekregen een keer, toch? Envy? Ja. Dat was ik dan. Vervolgens, wie was de meest dorstige meid van allemaal op de set? Megan weten. Sergine, ja. Echt waar. En hoe? Explain yourself. De Belgische meid was heel dorstig. Dat ik. Oh, mijn haar. Jij liep toch altijd achter Chelsea? Ja. Meid, stop. Van al die cameramannen heb jij wel opgekeild, hoor. But at least they got hard. Oké, Janie was ook wel echt op zoek naar types. Ja, die ene cameraman. Klopt. Ik was gewoon op zoek naar een pitcrew waar ik ook hard op ging. Een pick Maar crew. Megan ook. En Megan ook. Megan was heel erg in het hotel. Iedereen. Megan. Team in de hand. Oh, met die ober. Ja, Met die ober, sowieso. We praten niet over het hotel, maar... Nee. Ja, Megan en Janie hadden de beste verhalen. En ik ben nog wel even heel benieuwd. Toch? Wie van deze 10 was het rommeligst? Oh, dat weet ik. Wacht even. Wat? Zit je nou naar mij te wijzen? Waar is mijn schat? We gaan er alle kanten op. Schat, ik gaf jou zelfs nog aanwijzingen. Ik zie een Madness. Ik zie een Petty Pam Pam. Ik zie een Megan schoonbrood. Messi of Queen, zeg maar, als in waar alle spullen overal lagen. door die hele Patty. workroom heen, Dat is Patty, zeker weten. Maar ik was heel snel weg. Nee, dat is Abby. Ja, nou laten we het daar dan maar even over hebben. Want zelfs Reddit heeft ons volgespet met willen te weten. Abby, Corset Kate. Wie heeft het corsetje verplaatst? Laten we er dan maar gewoon bij. Dan gooi je vlaggetje aan de kant. We gaan het nu gaan. Dan gaan we het nu doen. Wacht even. Ding ding. Nou, laat ik het zo zeggen. Ik was mijn make-up aan het doen. Ik had mijn corset bij mijn stoel neergelegd. Ik was even gaan roken, even gaan plassen, even gaan eten. Kom ik terug. Waar is mijn corset? Yeah, look at me, bitch. Ja, I'm looking at you. Omdat zij was naast mij. Zij was naast mij. Dus ik had meteen haar door. Ik had zoiets van, hey, Janie heeft het gedaan. First of all, I'm not a child. But not. Okay, wat het echte verhaal is, let me give you the full Ja, maar tea. de Yes, thank echte you. verhaal. Luister, de I'm echte verhaal. very curious. Als je zeg maar spullen op je stoel laat liggen en de productie moet shotjes maken voor tussendoor, dan verplaatsen ze je spullen wel eens. En dat leggen ze dan aan de zijkant van de studio neer. Dat is dus wat achter die vierkante blokken. En zo waren ook mijn hippads verplaatst. Dus ik had op een gegeven moment al gezocht naar mijn hippads en die had ik al gevonden en ik had mijn hips al gedaan. Dus ik dacht, al die spullen hebben ze daar neergelegd. Dus dat Abby zo stond te keffen, zo van, waar is mijn corset? Stond ik te klagen tegen zijn regie. Zo van, Nog één keer. Ik wilde ook even op inhaken. Gaat ze weer. En toen zei ik dus tegen Madam Madness, haar corset ligt daar in de hoek, want de productie heeft spullen verplaatst. Heb je dat tegen mij Ze gezegd? heeft toen dat corsetje gepakt en is naar Abby gelopen en gezegd, meid, hier is je corsetje. So in the end, I saved you, bitch. That's not how I remember it, though. Ja, Vertel. 100%. Ik was daar ook. Ja, en Michel was er ook, want Michel heeft mij uiteindelijk in de confessionals ook die vraag gesteld, omdat hij erbij stond dat ik stond te klagen van, oké, ze heeft een corset, why is she still complaining? Ja. Maar dan later in die aflevering, hè? Ja, dan gaan we natuurlijk wel nog naar jullie tussen je twee. Er gebeurt redelijk wat nog. Later in die aflevering wel weer. Ja. Hè? Ja, dat is dan echt gewoon het moment dat, dat Abby, dat jij buiten staat te roken met je iPod en je nagels, is toch echt het meme-moment van het seizoen misschien wel geworden online. Ja. Je hebt er zelfs je eigen account van gemaakt, zeg maar. Hoe is dat geweest voor jou om dat als meme te worden wereldwijd? Nou, dat was heel gek, omdat ik had dat niet verwacht. Nee. Ik had dat niet verwacht. Voor mij ging dat gewoon heel gewoon. Die dag gewoon van, ik kan mijn corset niet vinden.
productie die heeft hij ergens neergelegd. Madness die heeft hij gevonden ergens. Die komt het dan brengen. Van, hey meisje, hier is je geschenkje. En dan krijg je dus die feedback. Dan zitten jullie met z'n allen bij elkaar met die Give Face Challenge. En dan krijg je dus die feedback. Want daar ging het uiteindelijk over. Ja. Tussen Janie en jij. Jane, zoals ik het overkwam. Op mij probeer je elkaar gewoon feedback te geven. Het gaat letterlijk over, je had het zo moeten poederen en moeten doen. Het was allemaal heel erg goed bedoeld. Toch? Tenminste, dat is wel de feeling that I got from it. Ja, uiteindelijk denk ik, weet je, als je dan ook terugkijkt naar de afleveringen, sowieso vind ik dat sommige drama van ons wordt heel erg hysterisch over gedaan. Terwijl als je het vergelijkt met Amerikaanse drama, we're really cool. Hè? We zijn echt heel chill met elkaar. Daar staan mensen echt te krijsen tegen elkaar. Ja, het was geen Eden moment, ik denk dat het ding voor mij is wat ik op een gegeven moment ook gewoon zei, weet je, waar ik mijn excuus voor aangeboden heb, is dat ik gewoon ongenuanceerd kan zijn. Maar ik ben wel van mening dat je, als je zelf zegt, ik ben heel confident, ik ben heel blij met mijn look, vind mijn concept en ik vind mijn look heel sterk. Als een andere queen daar een andere mening over heeft, mag je dat geven. En mag je, weet je, that's the competition. Uiteindelijk zeg je het niet vooraf, voordat je er maar mee opgaat, maar zeg je het gewoon achteraf, wat is mijn mening en hoe voel ik me erover? Hallo, Abby. You good? Just not bother. I live for this. Waar gaat het over? Zie dat het ging compleet over. We were discussing one of your highlights. We zijn allemaal jouw corset aan het zoeken. Ja, precies. Nee, In the mirror somewhere. Nee, luister. Just remember, we're live, honey. Het was allemaal goed bedoeld. Maar op dat moment kwam het heel anders uit. Ja, het schoot gewoon het verkeerde keelgat in eigenlijk. Het valt meteen. Weet je wat het is? Of je wilt het of niet, je bent in een wedstrijd. Ja. Dus je bent eigenlijk stiekem wel tegen elkaar. Je bent rivaal tegen elkaar. Ja, precies. En opeens moet je horen van je rivaal van, je doet het niet goed. Ja. Dus dan komt het heel erg binnen dan. Van op dat moment van, oh, je doet het niet goed. Ja. Maar doe het nog één keer, zeg het nog één keer. Je doet het niet goed. Maar ja, wat daarna natuurlijk ook, daarna krijgen we best wel een soort van the fight of the season bijna. Ja. Jullie, Sedugine en Abby. Ja. Dat is een misverstand, dat zien we. We zien een misverstand gebeuren. Nee, we zien duidelijk wat er gebeurt. Ja, we zien het duidelijk. Er is een misverstand over wat het betekende tussen jullie op dat moment. Maar aan de andere kant denk ik, het is midden in de hittegolf. Het moet toch ook wel super lekker zijn om even al die frustratie eruit te schreeuwen. Want je zit al 4 weken, dus aan de andere kant is het... Dat is een vraag die je alleen aan Abby kan stellen, hoor. Ben ik het kwijt? Nou, ze waren zijn allebei wel die geschreeuwd hebben, vriendin? Ik moet wel zeggen, op dat moment, je bent in een hittegolf. Je komt uit een lip-sync ook natuurlijk. Helemaal emotie. Luister, er staan er 6 camera's op jou afgericht. En 0 op Megan, want jij hebt een half uur. Jij hebt een half uur in eigenlijk gewacht in mijn eentje. Dus er staan 6 camera's op jou gericht. 6 meiden die jou aan kijken, een beetje droog. Zo van, ja. Je doet het verkeerd. Je hoort hier niet te zijn. Dus op dat moment komt het heel hard binnen. En je denkt van, oh shit. Fuck. Ik doe het verkeerd. Dus dan ga je eigenlijk op heel erg de aanval in. En dan denk je van, oké, I need to attack back. Ja. En dat is eigenlijk wat ik heb gedaan. That happened. Maar ja, we hebben er wel een van de beste quotes van het seizoen uitgekregen natuurlijk, Marco. Pak hem er even bij. Ja, pak hem even bij. Kostuumeke. Jezus. Zeker niet in dit kostuumetje niet doen. En zeker niet in deze kostuumetje, liefde. Nu, waar ik nog even, voordat we verder gaan, dat wil ik wel zeggen, want ik krijg heel veel op Instagram en ik denk dat dat wederzijds ook zo is. Mensen die zeggen, en Abby, of mensen die mij supporten in die fight, of dit of dat. Wij kennen elkaar echt wel al enkele jaren. Wij gingen ook het Eurosong samen doen in Rotterdam, de Eurovision. De Rotterdam Drag Show volgend jaar terug. De Rotterdam Drag Show is happening next year, right? Als het goed is wel, Ja, als alles weer makkelijk kan. Maar dan krijg ik mensen die ofwel de haat die ze denken dat er is, doorspelen van, oh, je dit wel, of dit of dat. Of, oh, wat heb je gedaan to Abby? I mean, het is niet dat we elkaar elke dag bellen, maar wij haten elkaar niet, we sturen nog met elkaar. Weet je, zo'n draaidag duurt 13 uur en dan wordt er 40 minuten van uitgezonden. Hè? We're fine, people. Yes, we're totally fine. Envy, ik wil nog wel heel snel ook even naar jou toe. Want hoe is het dan om daarbij te staan? Er ontploft iets waar je bij staat. En ik ken je als iemand die best wel rustig en calm en collected blijft, meestal. Maar dit moet toch wel awkward zijn geweest. Dat je dan die twee tegen elkaar zo ziet gaan. En dat je hebt van, oh my god, what's happening? Nee hoor. Vertel. Vertel, vriendin. Dan zag je me ertussen. Ik zat alleen maar, oh.
Oh. Ik hou gewoon mijn mond. Nee, helemaal niet. Ik hoorde alleen maar... Doe maar liefie. Doe maar liefie. Drama, ik hou er toch van. Was jij de secret... Was jij de secret pot stirrer of the season? Nee hoor, ik stond er gewoon bij. Ik vond het heerlijk om te zien. Gewoon zo van, oké, live telenovela. Ja. Give me a cup of tea. Precies dat. Ik ben opgegroeid met de telenovelas. En alle, weet je, Let me eat a drama's. I Snickers. love it. I live for it. Ja, maar echt. You know, maar weet je, als het altijd maar weer goed komt. Ja, toch? Dat is wel het belangrijk. belangrijkste. Ja. Want op dat moment was iedereen die daar rond stond... Was in shock. Groot kijken, Ja. zei iedereen wel echt van... Jij bent fout. Jij bent niet genuanceerd in dit. Ik zeg, maar ik heb het gezien. Ja. En dan hebben we echt moeten wachten totdat we die aflevering zagen. Totdat dit gebeurde. Ja, en... Jij beweerde van, hou me vast. Maar oké, whatever. We're in a program en we maken televisie. En dat hebben we zeker goed gedaan op dat moment. Ja, precies. Mag ik even zeggen? Mag ik even wat zeggen? Anyway. Eerlijk gezegd, any gays. Het was heel raar om dat zo te zien op tv. Dat ik dus inderdaad wel zo deed en dat heel anders werd aangepakt. Terwijl ik eigenlijk bedoelde alleen maar dat de meiden mij... Luister, ik had net een lip-sync gehad. Ik was hartstikke wous. Ik kon niet eens op mijn benen staan. Dus het was voor mij wel zo van... Oh shit, ze hebben het anders geïnterpreteerd. Tenminste, jij dan. Hoe ik het bedoeld heb. Oké, zij denkt meteen dan van... Oh ja, oké. We need to call Abby out, because that's not cool. Ja. Wat ik ook snap. Ja. Wat ik ook snap, omdat het was niet cool als ik zo had gedaan naar de andere meiden. Terwijl het niet zo bedoeld was. Maar mag ik daar iets aan toevoegen? I didn't, but it was not mean to be like that. Even voor de kijker thuis, deze twee meiden gaan even plassen. There's no drama. Nee, precies. Mag ik daar iets aan toevoegen? Het was wel zo dat... ja, dat werd zo opgevangen, maar jij zei dat ook niet in haar gezicht. Jij zei dat in het voorbijlopen, dat zij dat niet op een chique manier deed. Dus dat vond ik wel van, oké, toen dacht ik... Je spreekt iemand aan op het feit dat ze een soort van een shady beweging maakt, maar je doet dat zelf op een shady manier. En dan kan ik me voorstellen dat iemand die vet moe is van die lip-sync, dat hij dan zoiets heeft van, what's going on? Maar buiten het feit en de hittegolf, het was gewoon heel veel bij elkaar dan, weet je wel. Megan? En alles bij elkaar, dat was mijn Megan, buiten het feit om, jullie waren daar lekker aan bekvechten. En ik stond een half uur te janken bij die spiegel. Geen camera's, geen mensen, geen arm om me heen. 3 pruiken al in mijn koffer gepakt van jou. Dat is wel waar. Sorry. En ik dacht echt, er komt opeens, iemand komt echt zo naar me toe rennen. Ze hebben ruzie. En ze rent zo weer weg. En ik dacht ervan, ze hebben ruzie. Hallo, ik ga naar huis. Joejoe. Laat me gaan. Ja. En toen was het, ze hebben ruzie. En weg. Ik dacht, nou daar sta ik dan. Maar anyway, ik denk wel dat er een paar leuke quotes zijn uitgekomen. Ik denk dat de leukste quotes. We still love each other. Dus hoe dat mensen het ook interpreteren, liefie. Precies. Laten we geen oude koeien uit de sloot. Ja, liefie. En meiden, over de onderlinge banden gesproken. Volgens mij hebben jullie ook een goede band opgebouwd met Fred zelf. Hoe is die band? Maar wat maakt... Ja... Ja, ik moet zeggen, ik kende Fred persoonlijk niet. Alleen door de show nu. En we hebben natuurlijk het vreselijke meidengroepje. We hebben een groepje samen. En hij stuurt af hele leuke dingen. En op Insta. En hij is steunt ons heel erg. En hij vindt ons heel erg leuk. En hij maakt helemaal leuke grappen met ons. En het is heel gezellig. En het is natuurlijk nu een moeilijke tijd met corona. Maar als we mogen met een groep mensen meeten, dan gaan we ook borrelen en gezellig doen. Envy, wat maakte hem nou de perfecte host voor dit programma? Want hij laat heel veel van zichzelf zien. Wat maakte hem nou zo goed in het programma? Hij snapt drag. Hij heeft het natuurlijk vroeger gedaan. Ik zie alleen maar pik. Gaat hij maar even een moment hebben gehad. Ja, de show is over, baby. It's my moment. Is everyone just leaving? What is happening? Dat is moeilijk over plaatsen. Nee, Fred is echt een perfecte... Moeten we even stoppen? Nee, we zijn live op het internet. We zijn live, we kunnen niet stoppen. We gaan gewoon lekker door. Nee, ja, wat maakt Fred de perfecte host? Ja, Fred heeft drag gedaan een hele lange tijd. I live. Ja. En dat zie je ook heel erg terug, dat hij gewoon ook echt snapt wat wij doen. En er is niemand in Nederland die het beter had kunnen doen dan Fred. Nee. Als presentator. En je voelt dat hij oprecht betrokken is bij ons. Ja, oprecht zeker. betrokken, geïnteresseerd. Komt tussen de opnames naar ons toe om even te kletsen. Gewoon echt
iemand die het beste met ons allemaal voor heeft. En daarna dat hij ook wel geniet. Ik denk dat hij het ook gewoon heel erg naar zijn zin heeft gehad om het al te zien. Janie scoort er nog even een win bij door een snel kopje weekje te maken. Tot je gelijk je win binnen. That's not cheap, that's tactic, honey. Maar daarna ook, hè. Want toen ik naar huis ging in die taxi, toen kreeg ik nog een telefoontje van hem, weet je wel. Van dankjewel voor alles. En weet je, hij is gewoon perfect. Ja. Dat geeft gewoon aan hoe die in elkaar zit. Mama Queen, ga lekker snel zitten. Want neem plaats. Kijk even naar het scherm. Vriendinnen, vreselijke meiden dat jullie er wezen. Ja, ik had natuurlijk heel graag vanavond erbij willen zijn, maar ik had wat schermutseling op de trap en ik had iets met een tape enzovoort. Nee, lieve meiden, ik wilde nogmaals benoemen en zeggen tegen jullie dat ik ongelooflijk trots ben als een aap met 7 stijve lullen. En ik zie jullie en ik geniet van jullie op Instagram. Het is helaas nu vooral veel social, maar straks als alle kroegen, clubs, festivals weer doorgaan, dan gaan jullie shinen op elk podium en dan ga ik zelf verzorgen. En ik hoop jullie heel snel te zien, want jullie hebben nog iets van mij en Nicky tegemoet ook, prima, tegoed. En heel veel liefs, een dikke kus en ik zie er niet uit, maar het interesseert me geen reet. Daar is Lief hè? En daarom is hij de perfecte host. Ja, maar dit heeft hij vanmiddag voor jullie nog even gedaan. Want hij had hier inderdaad bij willen zijn. Maar die meid is ook gewoon, die heeft net weer 3 dagen gehad. Maar he loves you to the moon and back. En wederzijds, ja. Ja, die energie als hij op de set kwam, hoorden wij al ergens in de verte. Elke keer. Dan wisten we, Fred is er. Dus superleuk. Die energie heeft ons echt wel ook mee daardoor gesleept. En ja. Nice. Ook een groot onderdeel van Drag Race zijn natuurlijk de lip-syncs. Ja. Roem, jij vertelde mij in mijn exit-interview dat jij voor elke lip-sync had je een gimmick bedacht. Of iets in je kop. Toch? Ja, best wel, ja. Ik ben toch echt wel benieuwd. Why tell me why? Wat was je van plan? Nee, die niet. Dat is echt de enige die ik niet bezig gaat. Anders moet je nog even een split en een backflip doen, dat is leuk. Kun je er eentje vertellen aan ons wat je van plan was? Nou, in 9 to 5 van Dolly heb je nog een keer, als elke keer zo'n dingetje. Wake reveal? Elke keer zo'n ding. Dus ik had echt zo'n hotelbelletje. Was ik zo... Echt, het slaat helemaal nergens op. Het slaat helemaal nergens uit. Maakt er niet uit. Daarom ging ik als eerst naar huis. Nee, maar ja, ik had van alles bedacht. Ik denk, ja, weet je, ik kan niet lipzinken, dus je moet wat, hè? Je kan wel gewoon lipzinken, hè? Ja. Like, no offense. Laten we gewoon... Je staat er wel, je hebt het wel gedaan en wel gezet. Dus laat jezelf alsjeblieft niet in je hoofd praten dat je niet kan lipzinken, vriendin. Because you got up there, you did it. Yes. Ik kan het niet. Echt nee, niet. wij zitten gewoon lekker achter onze microfoon verstopt op het internet. Maar jij doet het gewoon, schat. Dank je. Precies. Dus, it takes balls to do drag. Precies. En vervolgens, de eerste stunt van het seizoen was natuurlijk Patty en Madness tegelijkertijd, de ratslag. Was hij nou eigenlijk wel gepland of niet? Mag ik het zeggen? Oh. Wij waren eigenlijk al een beetje aan het voorbereiden van oké, misschien moeten we iets leren om het even spectaculair te maken. Dus wij zaten echt al samen, die handstand te leren en die, hoe noem je het? De ratslag? Een cartwheel, ratslag, ja. Zaten we echt al te oefenen. Dus ik denk dat de productie gewoon eigenlijk zoiets had van, I'm just gonna write this down. Weet je wel. Ik kan nog aan toevoegen, ik had die onmogelijke jurk met dat schilderijlijst. En ik had eigenlijk plateaus aangetrokken, blauwe, die perfect paste bij die jurk. Maar ik wist al, ik had zo'n vermoeden in het begin, toen we klaarmaken waren, van dit gaat niet goed. Die look is niet helemaal wat het moet zijn. En toen dacht ik trek die gouden laarzen aan, want dan kan ik een ratslag doen, mocht het zo ver komen. Ja. Dus ik was er een beetje op voorbereid wel om dit te doen. Die frame van die kader van dat schilderij, leeft hij nog? Die heb ik nog, ja. Is dat stuk? Nee, die heb ik nog. Oh, wauw. Mooi. Ja, het grappige was ook dat ik eigenlijk Vincent van Gogh wou doen. Dus ik had zoiets van, oké. Inderdaad. Maar ik vond dat wel echt de moeilijkste. Ik denk dat die give face... Dat wel echt de moeilijkste opdracht was. Voor mij was dat echt de moeilijkste opdracht. Voor mij ook. Om dat zelf in te vullen van hoe ga ik dat aannemen. Je ziet wel, er komt iemand aan met een frame van een schilderij. Ik heb dan weer helemaal iets anders. Iedereen was zo verschillend dat voor mij wel echt een van de moeilijkste opdrachten was die we gekregen hebben. Ja, jullie hebben ons wat gegeven om over te praten, want onze podcastaflevering duurde... Dat is de vraag toch niet? 2,5 jaar.
Chelsea, jouw pruik kwam los. Hoe kwam dat? Ja. Het ding was als vol. Oké, ik ga het gewoon even vanaf het begin vertellen dan. Vertel. Heel kort. Het plan was eigenlijk om een heel groot ei onder die pruik te hebben. En dat lukte binnen het tijdsbestek. Voor de show lukte het niet om die pruik... om dat ei onder die pruik te krijgen. Dus uiteindelijk is dat niet gelukt. Want eigenlijk had ik dus een wig reveal met daaronder een heel groot hoofd. En hoe kwam die los? Ja... het moment dat het nummer begon, Janie, je was erbij, toch? I remember it well. Ja, nee, die muziek die bleef even hangen. Dus ik dacht, improviseren zoals we dat The show must go on. Ja, de show must go on, zoals we dat gewoon professioneel doen. Dus ik stond lekker te stuiteren. En ik draag gewoon niet zo heel vaak hele grote pruiken. Ik vind deze pruik vanavond wel echt... dankjewel. Hij zit dit keer goed vastgelijmd. Maar Envy, jij hebt al die lip-syncs vanaf achter moeten bekijken. Ja. Heb je dan überhaupt... Zit je dan niet gewoon de hele tijd van... Well, I don't know what's happening in that face, but je zit zo niet heel vreemd. Jawel hoor, je voelt het. Ja? Je voelt het echt wel als je erachter staat hoor. Natuurlijk is het heel erg leuk om het van de voorkant te zien. Als je het eenmaal terugziet op tv. Maar je weet echt wel wat er gebeurt hoor, aan de achterkant. Maar ik zag ook bijvoorbeeld toen bij Chelsea... Ja, dat zag je niet goed. Dat zag ik dan weer niet goed. Nee, want dat moment, hij begon echt te stuiteren. En ging gewoon met de flow mee. En ik dacht letterlijk dat hij gewoon die pruiken aftrok. En ik denk, meid, waarom doe je dat? En later kwam ik er pas achter dat hij er eigenlijk afvloog. Nee, schat, we kijken toch al 10 jaar Drag Race. Nee, maar zo ga je een pruik afdoen en er niks onder hebben. Nee, maar daarom dacht ik van... Duct tape. What? Maar dat zie je niet als je erachter staat. Ja, en dan zitten we natuurlijk hier met de lip-sync assassin of the season. Luister, op het moment dat ik, Mama Queen en Madam Madness moesten lip-synken... en jij, Envy, tegen mij schreeuwde... Sentences! Toen voelde ik het. Toen voelde ik het echt gewoon in mijn ziel. Zo van, oké, nu moet ik het zetten. En dat was echt gewoon de moment dat ik dacht van, oké... Iets nu in mij moet gaan veranderen om het beter te gaan zetten. Dus je hebt nieuwe trucjes geleerd? Ja. En hij? Ja, daardoor kom je wel in die top 4 terecht. Zeg maar... Er zijn ook best nog wel andere heftige dingen. Daardoor krijg je ook, zeg maar... Je hebt het mij verteld, er komen ook zelfs doodsbedreigingen bij kijken. Kun je er dan zelf nog wel van genieten als je daarnaar zit te kijken? Nee, daar geniet je niet meer van. Omdat Drag Race hoort iets leuks te zijn. Het hoort iets inspirerends te zijn. En opeens krijg je doodbedreigingen binnen van fans, inderdaad. Van die denken van, nee, maar die meid had dan moeten blijven. Jij niet. Jij hoort al lang weg te zijn. Dus het komt heel hard binnen dan, inderdaad. Maar ik moet wel zeggen, ik heb het doorheen het gezien... En zoiets gehad van, weet je, voor niks sta ik dan in de finale. Of ik ben doorgegaan. Maar het doet me wel wat. Maar sowieso doodsbedreigingen, I mean... Ja, maar... Nobody should do that. En volgens mij ben je dan echt geen fan van het programma. Dan ben je Nee. Dat is echt niet oké. Ik denk dat er gewoon iets los in je zit als je doodsbedreigingen gaat sturen naar mensen. Ja. En aan de andere kant had je heel Brazilië achter je staan. We zagen het als... die heb ik dan weer leren kennen. Brazil was coming for me. Ik was alleen... Gelukkig heb ik blond haar en blauwe ogen. Dat hebben ze daar niet veel. Maar dat moet ook super... Dat is waar. Dat moet toch super goed gevoeld hebben? Dat je heel Brazilië achter je hebt? Ja, zeker. Maar weet je wat het is? Hoe hard je de fans dan achter je hebt en die je supporten. Het maakt dan niet uit hoeveel fans er tegen je zeggen van hoe goed je het gedaan hebt. Maar je weet zelf wat het is om die ervaring mee te doen. En dat het dan eigenlijk niet meer je gunt dan. Ja. En Mama Queen, jij werd echt vooral tegen het einde van de competitie echt geprezen om je persoonlijkheid, vooral in je boodschap die je naar boven hebt gebracht en kunnen delen in het programma. En Fred werd er zelfs ook emotioneel van, zelfs op de runway, omdat hij gewoon zo verliefd eigenlijk op je was geworden als persoon. Hoe ga je dan om met dat soort complimenten op het moment dat je dan op die runway staat? En als je dan de competitie verlaat, hoe zie je dan dat je dat hebt neergezet? Ik ben blij dat ik die finale gehaald heb, want die complimenten was gewoon een hele goede aflevering. Ik kreeg superveel liefde van alle juryleden. En door een paar afleveringen daarvoor... Kijk, met mijn vader was ook superveel liefde. En dat was echt een mooie aflevering. Maar de aflevering daarvoor was weer een beetje... Een beetje...
nasmaak, zeg maar. Snap ik. Dus het was super fijn om van die jury die erkenning te krijgen. En ik denk ook dat... Daarom heet ik ook Mama Queen. Ik ben niet per se iemand die heel erg competitief is. En ik wil gewoon... Kijk, ik zat van het begin af aan van... Kunnen we niet gewoon alle afleveringen doen? En dan aan het einde gewoon een rapportje krijgen. Ja. En dan weten we gewoon wie er gewonnen heeft. Precies. Dat is waar. Dat was echt aan mij Ik was eigenlijk vanaf het begin af aan zo van... er is iemand naar huis. Weet je wel. Van Roem, ik kende Roem bijna helemaal niet. Ik had haar nog nooit in het echt gezien. Nog nooit met haar gesproken. Bam, naar huis. Ja, jammer. Nou, Patty helemaal zo van... we kunnen samen naaien. Bam, naar huis. En bij mij dan? Een lekker Rotterdamse zus. Ook naar huis. Ik dacht, precies. Dus ik had liefst iedereen gehouden. Snap ik. Doe het maar met Janie. Ja, die wilde mij niet weg. Janie wilde mij niet gaan. Snap je. Dat is jammer. En Janie, in de laatste aflevering krijgen we nog een enorme roomix... waar jij echt even je moment pakt en laat zien wat je kan. Hoe heerlijk is het om zo die finale in te gaan? Ik was sowieso... Het grappige is wel, ik heb op een gegeven moment een opmerking gemaakt... halverwege het seizoen, dat ik dacht, oké, wanneer komt er nou dingen waar ik Janie kan laten zien? En het waren, thank God, die laatste 2 afleveringen, Ruskell en dan inderdaad die medley. En dat was gewoon heel tof, heel fierce. Maar dat zijn wel ook weer zo'n moment dat je eigenlijk met z'n vieren gewoon heel hard bezig bent om een hele toffe show te maken en het gewoon heel erg ervoor te gaan. Ja. Weet je, ik twijfel niet aan het feit dat ik choreo's oppik en dat ik zo'n productie heel leuk vind om te doen. Maar uiteindelijk gaat het ook om het product wat je gewoon neerzet met z'n allen. En ik denk dat ik heel erg om haar heb moeten lachen, dat wij naar elkaar toe kruipen. En ik denk, nee, hou je kop in de plooi, hou je kop in die plooi. En dan ga je weer opstaan en dan zat je weer vast in dat ding. En ik zo, Maar het was gewoon, het is kicken. Het is gewoon heel kicken, En je hebt een perfecte cohesie laten zien tussen drag history en de toekomst. Ben je daar trots op dat je dat hebt kunnen meegeven? Ja, moet ik wel zeggen dat de edit wel een beetje heeft laten zien alsof mijn Victoria's Secret de vintage look was. Maar het was de look van de medley. Dat was de vintage look. Die is gemaakt ooit voor de Roxy. Er zijn nu ook wat beelden weer omhoog gekomen ook. Tigo heeft hem ook al een aantal keer gepost al. Een paar jaar geleden ook. En superleuk. En ik denk, dat is uiteindelijk iets wat ik soms wel mis. En dat wil niet zeggen dat ik drag van meiden die nu starten of juist bijvoorbeeld heel fashion forward zijn zoals Envy, dat ik dat niet mooi vind, dat ik dat niet waardeer of dat ik dat niet cool vind of dat het niet goed genoeg is. Dat wil ik absoluut niet zeggen. Maar ik vind wel old fashion is het niet, maar het classic drag of classic glamour drag vind ik gewoon heel mooi. En dat vind ik een heel toffe stijl. En dat zo in het programma naar voren is gekomen is gewoon heel tof. Ja. Mooi. Envy, jij wint. You're the winner of this season. Maar de lat lag hoog. We hoorden dat van juryleden. Ik weet dat je zelf de lat hoog. Dan is het toch op zich eigenlijk best wel lekker dat je gewoon met 4 wins gewoon dat je die hebt. En dat je dus ook week na week ook echt gepresteerd hebt voor jezelf en voor die jury en voor iedereen. Dat moet echt een lekker gevoel geweest zijn. Ja, tuurlijk. Ik ben elke week er vol voor gegaan. Ook natuurlijk met mijn eigen onzekerheid. Van, heb ik het wel goed gedaan? Of was ik wel goed genoeg? Tuurlijk, 4 wins, prachtig. Maar goed, weet je, we weten allemaal, we hebben het allemaal ook gezien, dat er ook wel een paar mensen die zeiden, tenminste die ook een win hadden verdiend. En dan kijk ik even naar Chelsea Boy. Maar alsnog super trots natuurlijk met wat ik heb kunnen neerzetten. En in ieder geval niet in de bottom beland. En daar heb ik hard voor gewerkt. You did, that split. Ja, ik bedacht opeens iets. Die split personality die week. Dat was natuurlijk de week van Snatch Game. Ja. Daarbij kreeg ik heel veel reacties dat ik die had moeten winnen. Maar ik dacht, waarom was dat geen split win? Should have won. I agree. Maar goed, weet je wat was die prijs alweer? Van die aflevering. Was dat de ondergoed, toch? Volgens mij was het ondergoed. Mr. B. Heb je al wat gekocht? Nee, heb je gekocht? Die ringen om je armen, die zijn van Mr. B. Je vond het ondergoed toen je in je diamond look zonder panty liep. Oh, dat is waar. Was het niet de tandenbleken? Nee, de tandenbleken was bij Mama Marijuana. Het was Mr. P volgens mij. Nee, de sofa misschien. Sofa? De sofa company. Ja. Heb je een sofa gewonnen? Van de sofa company. Of 2 ons. Maar het heeft zoveel gewonnen. Maar ik weet het allemaal niet meer. Realiseer jij wel, Envy, jij staat nu tussen Shea Coulee, Jada Essence Hall en Priyanka. En tussen al die winnaars. Ja. Is dat al een soort van ingedaald? Want ik weet, jij kijkt... Er zijn genoeg foto's van online, hoor, schat. Ja, maar je moet dat al die fanpages. Ja, tuurlijk. Het is online natuurlijk massaal gedeeld met collages zeg maar, van ons 4 bij elkaar. Dus ja, nu inmiddels hebben ze ook alle 4 een berichtje gestuurd van welcome to the family. Dus dat is je voelt je dan wel echt in de Drag Race familie opgenomen. Maar ik denk voor heel veel van ons natuurlijk die ook gewoon contact hebben met die meiden. Ben heel erg blij. Wat zijn je plannen voor het jaar als reigning Dutch Drag Superstar? Wat zijn je plannen? Wat wil je ermee gaan doen?
Nou, ten eerste wil ik gewoon graag gaan toeren met die meiden. En gewoon shows Stay home, neerzetten. stay safe, they need to tour. Ja, gewoon inderdaad. in Nederland of weet je, in de UK hebben we iets gepland staan. Dus dat ten eerste en voornamelijk gewoon heel veel dingetjes doen. Ik ga nog niks verklappen. Kijk maar gewoon. Ik denk dat ook wel de kracht is van Envy toch? Mysterious. Mysterious. Ja. En er krijgt één iemand heeft een kroon verdiend. Maar laten we misschien nog maar iemand kronen. Laten we een Miss Congeniality kronen. Ja, want normaal tijdens het programma wordt je uitgereikt, maar... Sergine, maar laat jij maar zitten. Nou, ik ben Even wat zitten. Neppen bij. Zitten met. Ik ben al blij dat ik heel de aflevering gewoon blijf staan, überhaupt. Want dat is helemaal eruit geknipt. Maar zij is zoveel keer gevallen tijdens de opname. Dat is echt zo. Dat is wel waar. Normaal wordt hij natuurlijk allemaal uitgereikt tijdens de reunie. En wij vonden dat jullie, of dat een van jullie hem ook echt verdiende. Dus, het is wel zo gepast om dat nu dan uit te delen. Jullie hebben, even voor de duidelijkheid, inderdaad. Jullie hebben allemaal op elkaar gestemd. Of jullie konden voor elkaar stemmen. Dat laten we even in het midden, wie voor wie heeft gestemd. Maar we hebben natuurlijk een winnaar. Alleen GJ weet het nu. Want die heeft alle stemmen ontvangen van jullie. En ik heb hem nog niet gezien, dus ik ga hem even onthullen. Dus tromgeroffel. Met een lint. Met een lintje zelfs. We hebben een speciaal gemaakt. Ja, Miss Congeniality Drag Race Holland. Miss Congeniality van Drag Race Holland is Mama Queen. Gefeliciteerd! I knew it! Ik heb ook op haar gestemd, iedereen. Kijk, past die? Nou, kijk. Gefeliciteerd! Gefeliciteerd, meid! Gefeliciteerd. Maar even serieus, het is je... Heb je ook Miss Fan Favorite? Nee, jullie hebben gestemd. Jullie hebben gestemd. elkaar. Sowieso met Miss Congeniality. Gefeliciteerd, vriendin. Het is je gegund. Ja, zeggen wie er op wie heeft gestemd, toch? Of niet? Ja, we hebben het net toch al gedaan. Mag ik heel even vragen, wie heeft er op mij gestemd dan? Ik, oh my god. Had ik toch mezelf moeten stemmen. Zoveel ook. Thanks, dankjewel. Ruben, dankjewel. gestemd. Megan Schoenbroek. Op Abby. Megan Schoenbroek. Ik weet in ieder geval dat niemand op mij gestemd heeft. Vriendinnen, ik wil even een kort rondje doen voordat we gaan afronden. Ik ben zo benieuwd. Jullie hebben allemaal ontzettend genoten van dit seizoen. Maar jullie hebben allemaal spannende plannen. Dan is het wel online, digital. Jullie gaan allemaal dingen doen. Dus ik wil jullie even nog de kans geven voor we gaan afronden om even aan die fans thuis te laten weten. Wat gaan we van jullie nog zien het komende jaar? En wat gaat er nog komen? Want jullie carrière begint nu pas. Dus ik zeg, Chelsea, laten we bij jou beginnen. Wat ben je van plan komend jaar? Voor mij is Drag Race een geweldige ervaring geweest. Maar ik zie het echt als een hoofdstuk in het boek wat ik aan het maken ben. Ik ben geen schrijver, maar gewoon het metaforische boek. En ik ben bezig met eigenlijk allerlei disciplines. Ik wil nog meer, nog sterkere mode neerzetten. Nog beter make-up ontwikkelen. Ik ben bezig met muziek, met video, met... binnenkant, buitenkant. Ik wil gewoon mezelf helemaal naar een hoger niveau tillen. Samen met de mensen die me volgen. Nou, dus dat. Roem? Dus dat. Kunnen we alles al gezegd. Krijgen we een vervolg op Roomview? Want de combinatie tussen Faith en jou en het Red Bull blikje van Faith is wel is gewoon die iconic trio I need in my internet life. Ja. Nee, we hebben echt wel met z'n tweeën hele leuke dingen in de planning staan. Dat ga ik allemaal nog niet zeggen natuurlijk. Maar er zitten echt wel hele leuke dingen aan te komen. En ook voor mezelf gewoon online dingen blijven doen. Ik blijf altijd zichtbaar natuurlijk, maar ik heb ook gewoon dingen waarvan ik nooit had durven dromen, dus ben ik mee bezig. Dus ja, weet je, het is... Ik zeg gewoon allemaal hele leuke dingen. Super. Megan, jij bent onze nieuwe TikTok-ster van dit stel. Ja. Miss AliExpress. 90.000 view, toch? Het is een van de slechtste die gekeken is. Maar naast het vaderschap, wat gaan we nog meer van je zien dit jaar? Nou, met vaderschap heeft wel te maken. Ik ben een kinderboek aan het schrijven wat rond april uitkomt. Dus dat komt er sowieso aan. En ik ga lekker gewoon veel bingo's doen. Weer en gewoon de Polonaise. En mijn Engels verbeteren. En dan ga ik met de meiden op tour. We weten zo niet, maar ik ga wel op tour. 1, 2, 3. 1, 2, 3, yes. Madam Madness, what's up next for you? We zagen op je stories al dat je een beeldige camera hebt gekocht. Voor YouTube, what's going on, what's happening? Ja, ik ben nu heel erg bezig met mijn YouTube-channel te beginnen. Dus je kunt me vinden op mijn handle Madam Madness. En ik wil eigenlijk alle meiden hier wil ik ooit een keer omtoveren of mij een keer laten omtoveren. Lijkt me echt superleuk. Dus daar wil ik mee gaan verdiepen. Een beetje meer in YouTube eigenlijk.
En dan, Patty, let me know. Ik ga make-up tutorials kijken. Nee. Jij hebt een pakketdienst gestart. Ja, je kan bij mij kijken. Vriendin, jij gaat een pakketdienst starten. Pakketdiensten, dat is december. Ga ik pakketti Pam Pam doen. Ik ga pakketten rondhangen voor bedrijven. En ik ga natuurlijk weer de drag brunch doen in de Koepelkerk. Pakketti Pam Pam, dat is toch echt goud. Ik word hier heel blij van. Heerlijk. Cedergine? Ik? Ik ga nog pensioen. Nee. OnlyFans. Ik ben nu... inderdaad, OnlyFans is ook heel leuk. Iedereen thuis Meer singles? moest geïnteresseerd zijn. Join on in. It helps paying my rent. Anyway, ik ben volop bezig met een kerstalbum te schrijven. Dat komt aangezien... Oh, heerlijk. Schrijven. Wij gaan deze week de studio in en opnemen. Oh, wauw. Ik ben bezig met mijn 45 minuten show gewoon. Dat ik daarmee kan gaan toeren. Dus ik heb niet al die meiden nodig. Ik kan zelf perfect op tour. Maar ik wil wel heel graag mee, hoor. En dus dat zijn nu de 2 dingen die echt bovenaan de agenda staan. En ik weet niet of ik het al mag zeggen. Kijk even zo daar. Ja. En wij zijn ook al 2 weken aan het opnemen voor ons YouTube-kanaal. Ik en Janie. Wij gaan samen een YouTube-kanaal. Oh mijn god, de Nederlandse... Abby, what's next for you? What's next for me? Ik hoorde al een lingerie shoot. Ik denk sowieso wel een lingerie even uitbrengen. Work. Normale meiden zich ook veilig en mooi kunnen voelen in een lingerie. En sowieso, mag ik het Portugees zeggen? Hell yeah. Tuurlijk. Oké, Brazil, tô indo. Oh? Okay, Brazil, I'm coming on tour. And all these hoes with me. Ik hou ervan. De Fingerboys gingen er wel heen, maar jullie ook. Moeten we even een crèmetje kopen, hoor. Dat kan ik niet aan. Mama Queen, jij hebt prachtige toekomstplannen. Ik heb namelijk gehoord dat jij in het interview hebt gezegd dat je zwanger wil worden. Ja, dat is mijn allergrootste droom. En ik heb eigenlijk mezelf... The only limit is the mind. En zwangerschap is iets wat mij mijn hele leven al gefascineerd heeft. Dus dat is zeg maar mijn future goal. Maar ik heb dat nu een soort van gepland in 2024. I don't know how en hoe, maar het gaat gebeuren. Ik weet het zeker. Maar tot die tijd ga ik gewoon... ik ben ook bezig met YouTube. En ik wil eigenlijk de mode-industrie een beetje gaan veroveren. Vooral in Nederland. Om daar de modellen, inclusiviteit in de modellenindustrie wat omhoog te brengen. En daar een verschil in te maken. En ik ben ook bezig met Come to Mama YouTube-video's. Waarin ik inclusiviteit, diversiteit, puberteitsproblemen wil bespreken met mensen die mij volgen of fan van mij zijn. Dus... dat is waar ik een beetje mee bezig ben. Can't wait. Janie. Work. Janie, what's up? Volgend jaar Mykonos? Nou ja, in ieder geval hoop ik meer te kunnen laten zien dan alleen maar mijn woonkamer op internet. Want het is ook wel gezellig als we weer naar buiten mogen. Maar sowieso, ja, ik denk dat het nu voornamelijk gewoon is... weet je, gewoon bezig gaan met Instagram. Dat is iets waar ik gewoon heel erg veel van leer nu. En vooral het content blijven maken. De goede fotoshoots te doen. Dat vinden mensen fantastisch. Gaan er heel goed op. Ik zou heel graag willen toeren met de meiden nu. Ook gewoon indirect. Gewoon, ik zou heel graag alle gay prides van Europa in 1 stuk door willen doen. Ja! Alle ideeën, mensen die kijken, get us out there. Daarna wil ik met mijn One Woman Show ook de wereld overgaan en gaan toeren en gaan doen. Ik wil heel graag Dancing with the Stars gaan doen. There's a lot of things in the work. En natuurlijk het YouTube-kanaal met Cedergine, omdat wij een vriendschap hebben die gewoon heel funny is en heel gek en heel cool en heel kek. We hebben natuurlijk samen Mykonos. De reden dat jullie op Mykonos zaten was omdat ik elke keer story zag in een snackbar elke avond. Ja, natuurlijk. Sakkies. Die eerste aflevering, ik denk dat daar ergens dat video kan voorzien. De tweede aflevering, het video gaat inkomen. Er is ene video waar ik echt heel veel bang voor heb als die de wereld... Maar we gaan hem ik ben de enige met die video, maar ik heb besloten dat het de wereld in gaat. We eindigen met jou. Jij mocht natuurlijk ook je covershoot doen voor de Cosmopolitan die binnenkort uitkomt. Hoe was dat? Ja. Heel leuk. Wanneer komt die? Ik geloof dat die 6 december. Oh, dat is wel snel. Ja. Dat is volgende week. Toch? Ja. We hebben 9 looks geschoten. Wauw. Ja, het was een hele lange dag. Ik dacht, nou, het zijn ongeveer 4 lookjes. Maar nee hoor, ze hadden flink uitgepakt. Goed zo. 9 looks hebben in totaal samengesteld. Mooi. Ja, tot nog even, meiden. Ja, en Envy, we hadden het er net al over. Die televisiering komt eraan. Jij bent de winner van dit seizoen. Kun je aan de kijker thuis vertellen waarom het zo belangrijk is dat zij, nadat ze dit hebben gekeken, naar televisie.nl gaan stemmen op dit programma? Waarom is het zo belangrijk dat dit programma een televisiering verdient?
Nou, kijk, het is sowieso heel erg belangrijk dat een programma als Drag Race hier in Nederland is. Want er zijn nog heel veel mensen, oude of jonge mensen, die denken van, oh, drag is maar een man met een jurk en een pruikje, wat het ook is. Maar het is veel meer. Het is veel meer dan dat. En als we al die mensen door middel van een programma een shift in hun mind hebben kunnen geven van dat drag eigenlijk een prachtig is en een kunstvorm is, dan hebben we ons doel eigenlijk bereikt. En wij zijn nog lang niet klaar. Dus ik vind echt een tweede seizoen moet sowieso komen. Want er is nog zoveel talent hier in Nederland die ook het podium verdienen die wij gekregen hebben. Mee eens. Nou, je zegt, we zijn nog lang niet klaar. Ik denk dat we het hier vanavond wel moeten afronden. Dat we het hierbij moeten houden. Meiden, ik wil jullie van hartelijk bedanken dat jullie hier wilden komen. Het was ontzettend gezellig. Thanks for having us. Bedankt voor dit geweldig eerste seizoen van Drag Race Holland. We hebben gelachen, we hebben gegierd, we hebben zoveel met jullie meegemaakt. We zijn ontzettend trots op jullie. Wij willen ook nog even het hele team van Vondelse S bedanken. Matthijs, Michel, Julia, Steven van Podcast & Chill, Cyril, Peter, Marieke van Videoland, Gerard en heel Vincent TV, Donnie. Vergeet ons ook niet te volgen op Drag Race Podcast. Want we zijn er volgend seizoen weer. En dan komen jullie allemaal één voor één langs. Want dan gaan we met jullie even over die andere sowieso. Meiden, dank jullie wel. Tot volgende keer. Vind je dit leuk thuis?